Hyper de piep. Hiep, hyper de piep. Van harte, Willem. Goedemorgen, alweer in een heel mooie zonovergoten Harig. En zo hebben we de laatste dagen al gekeurd, geweldige dagen. Maar natuurlijk gaan we vandaag toewerken naar het algeheel dagkampioenschap. Maar daarvoor hebben we natuurlijk nog heel veel rubrieken en heel veel mooie onderdelen. Iedereen van harte welkom. We zijn net al goed begonnen. Dus dat kan eigenlijk niet beter worden, maar we gaan een superdag van maken. Iedereen heel veel succes. Zowel met de paarden, maar ook de juryleden, maar ook iedereen heel veel kijkplezier. We gaan beginnen zo in baan 1 met de rubriek 7a, 7 jaar en oudere stermerries. En in baan 2 gaan we beginnen met de 4 tot en met 6-jarige stermerries. De paarden zie ik al staan in de vooropstelling. Wat de jury betreft, mogen jullie beginnen. We liggen iets voor op het schema. Ik hoop dat de livestream klaar is. We hebben een vol programma. Maar we gaan toch proberen om het tijdschema zoveel mogelijk te volgen. En zodat we vanavond om 6 uur klaar zijn. Dat is ons streven. Maar dat mag zeker niet ten koste gaan van het keuren van de paarden. Heel veel succes iedereen. En we gaan er een hele mooie dag van maken. Jintewee 142 staat opgesteld. In baan 2. Een jonge wiemer. En de moeder is een stermerrie van Maurits. De fokker-eigenaar is D. de Wit uit de Hoeve. 142, Jintewee,
In de rubriek 4 tot en met 6-jarige stermerries staat opgesteld in baan 2. Goedemorgen, dames en heren. Ook in ring 1 staan wij klaar om aan te vangen met het beoordelen van de eerste 7 jaar en oudere stermerrie. De jury is klaar. De heren Bergsma, Hellings en Thijssen staan al klaar. En onze ringmeester Harm van der Meulen die zorgt voor de aanvoer in ring 1. Een vriendelijk verzoek uiteraard om er zoveel mogelijk aan mee te werken op het achterterrein, ook dat de paarden op tijd in de vooropstelling aanwezig zijn. Een relatief kleine groep 7 jaar en oudere stermerries. Vervolgens zullen hier een aantal kroonmerries verschijnen in dezezelfde ring 1. Eerste 7 jaar en oudere stermerrie 171, Xandra van Markzaten. De vader is Norbert 444. De moeder Tekla van Markzaten, een kroonmerrie van Theeuwis. Fokker, familie Hofstee in Gorredijk. En in eigendom bij familie van Westervoort in Lippenhuizen. De schofthoogte bedraagt 1,66 meter. ...171 tot en met 177. Die 7 jaar en oudere stermerries verwachten we hier in de vooropstelling. Nummer 138 staat in baan 2, Jara Jede. De vader van Jara is Fabe, de moeders vader is Tjalle. Fokker eigenaar stal Jede uit Vledder.
Voor de jury ring 1 172 Afke K.W. Sport A. Geboren in 2016, schofthoogte 1,63 meter. De vader is Epke 474. Uit een Marten 377 moeder, ster sportmerrie Kiem van Stallotte. Fokkereigenaar A. Klein en mevrouw K.H.G. Wisman in Ruinen. En met een IBOP-score van 73 punten. Nummer 140, Joy van de Meijkade. Een tiende keer Pier. En fokker-eigenaar is Willem Lokhorst uit Ederveen. Nummer 140, Joy van de Meijkade staat opgesteld. Tiende keer Pier. Fokker-eigenaar Willem Lokhorst uit Ederveen in baan 2. Rubriek 4 tot en met 6-jarige stermerries. Zeven jaar en oudere stermerries 177 Becky M. Ster dubbel A, geboren in 2016. Schofthoogte 1,64 meter. De vader is Tjalle 454. Moeder Siebrich uit Amen, eveneens een ster. Dochter van Marten 377. Fokker Christina Manea in Brescia Judith Prahova. In eigendom bij D.A. Wiebinga in Oud-Woude. Met een IBOP-score van 77,5.
144, Kira R. Een Mariette combinatie Alwin keer Deutschen. Fokker-eigenaar R. de Jong uit Oude Horne. Nummer 144 staat opgesteld in baan 2. Rubriek 4 tot en met 6-jarige stermerries. Kira R. Alwin keer Deutschen. ...173 voor de jury hier in ring 1. Aaltje van Kleiterp. Ster dubbel A, geboren in 2016. Schofthoogte 1,67 meter. De vader is Hessel 480. Moeder Weeltje A, model preferent en prestatie dubbel A. Moedersvader Theeuwis. Fokker combinatie De Vries in Wommels en in eigendom bij JB De Boer en EM van der Woude in het Heidenskip. En ook deze Aaltje heeft een IBOP-score van 81 punten.
Even een verzoek aan de mensen die aan deze zijde staan. Geweldig dat u er staat, maar het verzoek is van de mensen die daar zitten. En er zitten ook veel oudere leden. Of jullie misschien aan die zijde zouden willen gaan staan. We willen niet zeuren, maar... Harry, moet je maar een keer in de zon inkijken. Ik weet dat dit de makkelijkste zijde qua zon is, maar we willen graag ook onze deelnemers die daar plaats hebben, dat die het kunnen zien vanaf het terras. Dus het verzoek is om aan die kant plaats te nemen. En zo kan iedereen het volgen. Ring 175. Ali F.D. Ster, geboren in 2016. Schofthoogte 1,67 meter. De vader is Tjalle 454. Sport Elite en preferent AAA. Moeder Jantina Floralien D. Een sterdochter van Eibert 419. Fokker-eigenaar F. Dotinga in Sibranda Buren. En uiteraard ook vanuit deze positie sluit ik me graag aan bij collega Dick Brummel. Die verzoekt om het middenterrein in elk geval ook ten behoeve van onze gasten op de tribune om het middenterrein zoveel mogelijk vrij te laten. Nummer 143, Jeske T. van de Boppelanen. Staat opgesteld in baan 2. De vader is Omer, de moedervader is Fabe. Fokker-eigenaars RNJ Tjetsma uit het Droge Ham. Nummer 143, Jetske Omer keer Fabe in baan 2.
174 hier in ring 1. Bernau van de Herdershoeve. Ster Sport Triple A, geboren in 2016. Schofthoogte 1,63 meter. De vader Johannes 484, Sport Elite Triple A. De moeder Jildau van de Herdershoeve, Ster Sport. Moeders vader Stendert 447. Fokker en eigenaren F en J Herder in Wijnjewoude. En een IBOP totaalscore van 95 punten. Een verzoek van de jury is, we willen de paarden zo optimaal mogelijk zien. En zoveel mogelijk op eigen benen zien te lopen. En daarom van de zijkanten zo min mogelijk aan te drijven. Alleen de aandrijver in de baan loopt erachter en voor de rest liever niet te veel lawaai en aandrijven. Nummer 139 staat opgesteld. Loesje van de Kadiek. Tiedeke Beert. Fokker-eigenaar Hadeboer uit Sint-Johannesga. Nummer 139 in baan 2. Loesje van de Kadiek. Tiedeke Beert.
En dit was de laatste in de rubriek 6a. En dat houdt dus in dat we de groep zo terugkrijgen in de baan op talvolgorde. De eerste groep 4 tot en met 6-jarige merries hebben we gehad. En die krijgen we in de volgende volgorde binnen. En de eerste paar, daar praten we dan over de catalogusvolgorde en de rest is op talvolgorde. 138 als eerste, 140 als tweede, 144, 143, 139, 141 en 142. Nogmaals, 138, 140, 144, 143, 139, 141 en 142. Vier tot en met 6 jaar. Merries die vorig jaar of dit jaar al ster zijn geworden. En natuurlijk vandaag hier zijn om misschien wel het voorlopige kroonpredicaat. Of bij sommigen zelfs het definitieve kroonpredicaat binnen te halen. Dan hebben we hier laatste 7 jaar en oudere ster met 176, Bente van de Oude Kleefse Baan. Ster geboren in 2016, schofthoogte 1,64 meter. De vader is Alwin. Moeder Jouke van de Oude Kleefse Baan. Ster Sport van de Hengst Fabe 348. Fokker G. van Rossum in Overasselt. En in eigendom bij Katrien Swan in Ober-Elbert.
Voorlopige volgorde hier bij de 7 jaar en oudere stermerrien 174, 171, 172, 175, 177, 176 en 173. Ik herhaal 174, 171, 172, 175, 177, 176 en tenslotte 173. We gaan even de volgorde nog even aanpassen van deze groep. 140 loopt op de correcte plaats. Dan komt nummer 139. 139 komt op de tweede plaats. Dan krijgen we op de derde plek 142. 142 op de derde plek. 143 op de vierde plek. Dus nogmaals 140, 139, 142, 143, 144, 141 en 138. En dan als we het helemaal goed willen doen, dan zou 139 even voor 140 moeten gaan lopen. Want we doen het op catalogus volgorde. Ja, beste mensen, we waren erg onder de indruk van de kwaliteit in deze groep. En excuses voor het feit dat we enige verwarring hadden hier met de nummers. Maar de paarden staan goed en ik ga ze toelichten van boven naar voren, van boven naar onderen. We beginnen bij catalogus nummer 139. Dat is een hele rastypische merrie. Die beschikt over een royale schouderpartij. Die droog beenwerk heeft, die ijverig en schrijdend stapt. Die voldoende ruim draaft en een sterk achterbeen heeft. Deze merrie wordt vandaag kroon verklaard, want ze heeft al een voldoende testresultaat. Dan gaan we verder met catalogus nummer 140. Een hele imponerende merrie die lang gelijnd is, goed in verhouding, veel statuur. Met droog beenwerk, die resoluut stapt en in draf met veel tact draaft. Met een sterk optreden, met veel zweefmoment en veel balans. Deze merrie heeft ook al een voldoende test, dus deze merrie wordt ook kroon verklaard. Dit 142 is een merrie die goed in verhouding is, met een goede bovenlijn. Merrie die droog beenwerk heeft, die losgelaten stapt en draaft met veel trit, mooi gebruik van het voorbeen. Legt daarbij goed het voorbeen uit, heeft souplesse. Deze merrie wordt voorlopig kroon. Catalogus nummer 143 is een jeugdige merrie die lang gelijnd en modern is. Merrie die actief stapt met voldoende tact en ruimte. Die heel functioneel draaft met een goede techniek en veel ruimte. Deze merrie wordt ook voorlopig kroon. Dan komen we bij catalogus nummer 144. Een langgelijnde, imposante merrie die misschien een fractie sterker mag in de rug. Beschikt over droog beenwerk, die met veel lichaamsgebruik stapt en ook veel ruimte in de stap toont, veel overstap. Die op eigen benen draaft met veel afdruk, een goed achterbeengebruik dus en veel souplesse. Deze merrie wordt ook voorlopig kroon. Is een merrie met veel behang, veel rasuitstraling, die een fractie sterker zou mogen in de bovenlijn. En het kruis is lang, maar vrij hellend.
Beenwerk zou iets meer kwaliteit mogen tonen. En in de stap zou het achterbeen iets meer mogen doortreden. De merrie heeft een goed achterbeengebruik in draf. Heeft ook voldoende ruimte in de draf. Ze wordt niet voorlopig kroon verklaard. Daarvoor zouden beenwerk en stap overtuigender moeten zijn. Catalogus nummer 138 tot slot is een mooie rastypische merrie die iets lichter in de hoofd-halsverbinding zou mogen zijn. Goed in verhouding, die wat meer kwaliteit in het beenwerk mag laten zien. En ook in de stap zou ze iets meer kwaliteit mogen laten zien. De draf is voldoende sterk. Bedankt voor de presentatie, maar geen promotie naar voorlopig kroon. Nou, dus een hele mooie rubriek hier met 7 nieuwe kroonmerries. We feliciteren de eigenaren van harte met het behaalde resultaat. En ik zal even met mijn collega's overleggen. De eerste 2 gaan in ieder geval mee naar de kampioenskeuring. Dankjewel, Sabine. 5 nieuwe kroonmerries erbij, waarvan 2 definitief kroon en 3 voorlopig kroon. Volgens mij staat de ringmeester klaar. De linten zijn bijna geplaatst door de prachtige lintendames. De hoed gaat af. Jullie mogen een ereronde maken en deze merries mogen natuurlijk altijd even een applausje hebben. 140, 139, 142, 143 en 144 kroon en voorlopig kroon. En 141 en 138 natuurlijk ook ontzettend bedankt voor de deelname. Prachtige eerste premiestermerries. Maar ja, het is niet voor iedereen allemaal weggelegd. Gefeliciteerd fokkers en eigenaren. Dan gaan we snel door met de rubriek 6b. En dan wisselen de heren voorbrengers gauw even van een aantal paarden en kunnen we zo dadelijk hier in ring 1 gaan rondstappen met de groep. En in tegenstelling tot wat ik u aanvankelijk meldde, 174, 171, die worden in verband met het feit dat de eerste 2 in catalogusvolgorde dus dienden binnen te komen, wordt dat even gewijzigd in 171 en 174. Dit ter voorkoming van misverstanden. Zoals gezegd, dus 171, dan 174, 172, 175, 177, 176 en 173. Waarvan dus de bovenste 2 op catalogus volgorde lopen. Gaan ze rondstappen en dan geeft de jury straks bij monden van Piet Bergsma verslag van de kwaliteit en uiteraard ook de rangorde in deze groep. En gaan we eens kijken wat het resultaat van deze eerste groep 7 jaar en oudere stermerries gaat worden. Even 145, Diana Kira V. Staat opgesteld. Rubriek 6b, 4 tot en met 6-jarige stermerries. Johannes Keer Tjalke. Fokker-eigenaar G. de Vries uit Boelenslaan.
In afwachting van het oordeel van de jury wellicht nog een wijziging in de samenstelling van de groep zoals die op dit moment rondloopt. Goed, de jury is eruit. Dan geven we met alle genoegen het woord aan juryvoorzitter Piet Bergsma. Piet, aan jou het woord. Dankjewel Henk. Onze eerste groep oudere stermerries, 7 jaar en ouder, zijn paren die ook allemaal al eens een keer door de molen zijn geweest voor het kroonschap. Maar een goede kwaliteit oudere stermerries die zich goed hebben bewaard. Eén beweegt wat beter dan de andere. Ik heb dit samen gedaan met mijn collega's Jan Hellings en Wil Thijssen. Mijn naam is Piet Bergsma. Ik begin met nummer 171 en 174 zijn op cataloguswaarde volgorde geplaatst. Ik begin met nummer 171, een paard misschien iets edeler in zijn hoofd zou kunnen zijn. Een lange verticale hals, goed geplaatst schouder, ook een sterke bovenlijn. Kruis zou iets meer lengte mogen hebben, een paard wat heel goed stapt en ook in draf een heel dragend goed achterbeen had. Die wordt vandaag kroon. Dan nummer 174, een paard met een hele goede ibop. 9 voor de stap en een 9 voor de draf, dat zie je niet zo vaak. Paard met een edelhoofd, een hals die verticaal geplaatst is, goede schouderligging, voldoende sterke bovenlijn. Kruis zou iets meer lengte mogen hebben, is wat hellend. Het paard is ook iets neerwaarts gebouwd. Paard wat heel ruim in zijn stap is, ook hard en droog in de benen. In draf was hij opwaarts en een heel goed achterbeen. Paard wordt vandaag ook kroon. Nummer 172, ook een paard met een edelhoofd, een verticale hals, goede schouderligging, een hele sterke bovenlijn. Kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Paard wat makkelijk stapt en ook een dragend achterbeen heeft, wordt vandaag ook kroon. Dan hebben we nummer 175. Een paard met een voldoende edelhoofd, ook een verticale hals, goede schouderligging, voldoende sterke bovenlijn. Kruis is lang, ietsje hellend. Paard is wat hol in het voorbeen. In stap zou je wat meer tact en ook iets meer regelmaat mogen hebben. In draf was hij voldoende opwaarts, ook voldoende gedragen. Wordt vandaag geen kroon. Nummer 177, ook een paard met een edelhoofd, ietsje horizontale hals, goede schouderligging, sterke bovenlijn. Kruis zou iets meer lengte, maar is wat hellend. Goede stand van het voorbeen, correct in het voorbeen. De stap zou wat meer ruimte mogen hebben. En in draf zou je iets opwaartser mogen draven, het achterbeen iets meer gedragen. Paard met een heel goed exterieur, maar beweging zouden we iets meer willen zien. Wordt vandaag ook geen kroon. Nummer 176, een paard met een hele lange hals. Veel rastype. Zou in het middenstukje wat sterker mogen zijn. Kruis is voldoende van lengte, maar iets hellend. Paard zou ook iets meer voorbeenlengte mogen hebben. Paard wat voldoende ruim stapt. In draf zou je meer gedragen mogen zijn en wat meer ruggebruik mogen hebben. Paard ook met een veel ras, wordt vandaag ook geen kroon. Nummer 173, paard wat iets edeler in zijn hoofd zou mogen zijn, is wat zwaar in zijn kaken. Heeft een lange hals die goed geplaatst is, ook een goed schouderligging, sterke bovenlijn. Kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Paard heeft een lang voorbeen. In stap zou hij wat iets meer ruimte mogen maken. En ook iets meer tact mogen hebben. Ook in draf is hij voldoende opwaarts, heeft hij veel buiging achter. Maar dan zou je in de bochten iets makkelijker kunnen doordraven. Paard met een goed exterieur zou wat beter in beweging mogen zijn, wordt vandaag ook geen kroon.
De eerste 2 worden uitgenodigd voor de kampioenskeuring. Dankjewel, Piet. Dankjewel, Piet Bergsma, voor je toelichting bij deze groep oudere stermerries. Een drietal kroonpredicaten vergeven aan 171 en 174 en 172. Even een correctie op de uitnodiging voor de kampioenskeuring. Excuus namens Piet Bergsma. Dat is in dit geval niet aan de orde, omdat de beide koppaarden dus ook niet zijn uitgenodigd voor de modelverklaring. En derhalve dus ook niet startgerechtigd zijn in het kampioenschap. Applaus voor deze groep. 3 kroonmerries. 171, 174 en 172. Verwachten we hier aansluitend rubriek 8a, de eerste groep van de kroonmerries. Eerste groep kroonmerries, rubriek 8a. 178 tot en met 184. Die paarden verwachten we hier in de vooropstelling. Nee, je moet zo gewoon zeggen van, dat we niet worden uitgenodigd voor het kampioenschap, maar dan een tussenstap is voor de modelverkeuring, daar wordt er wel uit. Zo moet je kunnen. Niet uitgenodigd. Niet, hij heeft gezegd voor uitnodigen voor de kampioenskeuring, heeft hij gezegd. Je moet één keer uitleggen dat de Jij moet zeggen, dat het correct was, niet voor de kampioenskeuring, maar hij wel uitgenodigd voor de model. Je moet één keer uitleggen dat de uitnodiging voor de kampioenskeuring komt pas bij de modelverklaring. Daar komt pas de uitnodiging voor de kampioenskeuring. Ze zijn niet uitgenodigd voor Dat is nu nog niet aan de de orde. kampioenskeuring, maar ze worden wel uitgenodigd voor het model. Dames en heren, even een
ogenblik uw aandacht graag. Ik geef nog even het woord met betrekking tot de vorige rubriek aan jurywoordvoerder de heer Piet Bergsma. Ja, ik had gezegd dat ze uitgenodigd werden voor de kampioenskeuring, maar dat had moeten zijn voor de modelverklaring. Dus nummer 174 en nummer 171. U wordt vanmiddag wel uitgenodigd voor de modelverklaring. Een kleine correctie. Sorry voor het verkeerde interpretatie. 146, Diana Hinke van der Mersken. Een triple A-merrie van Johannes. Moeders vader is Jisse. Fokker is Age Okkema uit Siggerswoude. En de eigenaar is N. Peters uit Leeuwarden. Eerste oudere kroonmerrie 189, Brecht van Gallinga-Staten. Kroonsport dubbel A. Geboren in 2016, schofthoogte 1,65 meter. De vader is Pier uit Klaske van Gallinga-Staten, stersport A. Moeders vader Tjalle, Fokker Johannes Oosterhaven in Tjum, in eigendom bij Nicky Slegers in Nuenen. En uiteraard wordt de rubriek 8a pas om 11:05 beoordeeld in de piste hiernaast door de dienstdoende jury. ...149, Indice van de Weidehormer staat opgesteld in baan 2. Omer keer Dries. Fokker eigenaar, Ed Constant uit Kwaadijk. Nummer 149 staat opgesteld in baan 2. Indice van de Weidehormer. Een triple A-merrie uit de combinatie Omer keer Dries.
192 Chiara SR, Kroon en Sport, geboren in 2016. Schofthoogte 1,67 meter. De vader is Alwin 469, sportpreferent AAA. Moeder Ibi SR, ster en preferent. Moedersvader Deutschen 24. Fokker Sjoerd Ruiter in Nijbeets. In eigendom bij A. van der Pelt in West-Vleteren. ...153 staat opgesteld in baan 2. Jelsje van de Pankoeken. Een stermerrie uit de combinatie Jurre keer Beert. Fokker-eigenaar O. Leijendekker uit Witmarsum. 153 Jelsje van Pankoeken. Jurre maal Beert. Fokker-eigenaar O. Leijendekker uit Witmarsum. ...190 voor de jury. Kristal Jede, Kroon Sport AAA. Geboren in 2016, schofthoogte 1,63 meter. Vader Alwin 469, moeder Juwiel H. van Lutkepeiem. Model Sport en prestatie AAA. Dubbel A, moedersvader Tjalle 454. Fokker-eigenaar Stal Jede te Vledder.
En met een IBOP-score van 84 punten. ...151. Gisteravond gezien in de Friesel Florian Bokaal. Imre SR. Triple A. Uit de combinatie Menne keer Torben. Fokker-eigenaar Sjoerd Ruiter uit Nijbeets. Imre SR. Menne keer Torben. 151 opgesteld in baan 2. Fokker-eigenaar Sjoerd Ruiter uit Nijbeets. ...188... Albertje van de Munnikenlenen, kroon triple A. Geboren in 2016, schofthoogte 1,66 meter. De vader Vonger 4,78. Moeder Harma van Boe Kleester, een sterdochter van Andries 4,15. Fokker SD de Jong te Wiekel in eigendom bij Hendrik Eppinga in Oude-Mirdum. En voor zijn ABFP-test 84,5 onder het zadel en aangespannen 85,5.
In baan 2 staat opgesteld nummer 152, Jitske van de Demro Stables. Een stermerrie uit de combinatie Tiede keer Pier. En de fokker-eigenaar is Demro Stables uit Mierlo. Nummer 152, Jitske van de Demro Stables. Tiede keer Pier in baan 2. Rubriek 4 tot en met 6-jarige stermerries. ...187... Alif S. van de Sprong, kroon triple A, geboren in 2016. Schofthoogte 1,67 meter. De vader, preferente sporthengst Beert 411. Moeder Sille, ster en prestatie. Moedersvader Brent 413. Fokker Anita van Kempen-Elbersen in Rijkenvoort en in eigendom bij Fleur van Kempen en Elle van Kempen in Rijkenvoort. En een IBOP totaalscore van 91 punten. Wat later gearriveerd, misschien dames en heren, ook u allen nog hartelijk welkom namens het KFPS bij de slotdag van onze Centrale Keuring 2023, onder werkelijk stralende omstandigheden. Donderdag begonnen, gisteren mooie resultaten, aantrekkelijke sport, 's middags ook in het matinee. En vandaag natuurlijk gaan we met z'n allen naar het absolute hoogtepunt van die driedaagse manifestatie toewerken. De presentatie van de nieuwe algemeen kampioen van 2023. Aan het eind van de middag. En we hopen natuurlijk dat u dat allemaal in opperbeste stemming met ons mee gaat beleven.
147 draaft in baan 2. Douwine SG. Een dubbel A stermerrie uit de combinatie Johannes maal Jasper. Gilliam Henraat uit Henraat is de fokker. En eigenaar is Pietie van den Berg uit Slappeterp. Nummer 147 draaft door de baan. Johannes keer Jasper. ...186. Wende van de Zunne. Kroon triple A. Geboren in 2015. De schofthoogte 1,59 meter. De vader Alwin 469. De moeder Jasmijn 6. Een sterdochter van Beert. Fokker Johan Onderdijk in Zwolle. In eigendom bij Rosanne Palermo in Oude-Mirdum. En een IBOP-score van 82 punten. Gaia S. van der Sprong, een triple A-merrie van Mijnte uit een ster-merrie, prestatiemerrie van Brent. Staat opgesteld in baan 2, nummer 150. De fokker is A. van Kempen Elbersen uit Rijkenvoort. En de eigenaar is Veronique Benaar uit Granen. Nummer 150, Mijnte keer Brent. Staat opgesteld in baan 2 bij de 4 tot en met 6-jarige stermerries. Ook vandaag natuurlijk via de livestream thuis eventueel heerlijk relaxed voor het scherm kijken naar de beelden van de centrale keuring. To all our viewers from abroad, we like to welcome you and we hope you have a pleasant day and enjoy the central mare inspection
2023. En je hoort natuurlijk links en rechts allerhande taal om je heen. Duits, Engels en zelfs begrijp ik dat we een gast uit Noorwegen hebben van de Noorse afdeling. And also to him a very warm welcome. ...185 Hilde van Plexat, kroon triple A. Schofthoogte 1,62 meter, geboren in 2010. De vader is Zaken 449, sport triple A. Moeder Kirkje van Plexat, ster preferent en prestatie. Moedersvader Beert 411. Fokker C. Schreuders in Brakel. In eigendom bij Johan Veenstra en de heer Wesley Teling in Tjumarem. We hebben de groep weer compleet. Rubriek 6b, 4 tot en met 6 jaar. En die willen we in de volgende volgorde binnen hebben. 149 mag als eerste binnenkomen. Dan nummer 150. 149 als eerste, als tweede 150. Dan 148. Dan 147. 145. 146. 151. 152. 153. Nogmaals 149. 150. Dan 148. 147. 145. 146. 151. 152. En 153. En dan hebben we de groep compleet. De tweede groep 6b, 4 tot en met 6-jarige stermerries. Laatste kroonmerrie van deze groep, 191, Christina de V, kroon dubbel A, geboren 2016, schofthoogte 1,63 meter. De vader is Sjouwe, 485, sport triple A. Moeder Wilkje de V, sterdochter van Deutschen 420.
Fokker KNS De Vent in Nijholtpade, in eigendom bij J. van As Vlaanderen in IJzendoorn. ABFP 77,5 onder het zadel en aangespannen 79. De jury is daaruit en ik geef de microfoon aan Sabine Zwaga. Ja, dankjewel Dick. Tweede groep 4 tot en met 6-jarige stermerries. Op catalogusvolgorde de kopgroep van de eerste 2 paarden. 149. Is een 5-jarige stermerrie die royaal ontwikkeld is. Met een royale schouderpartij. Die een lang kruis heeft, die misschien iets hellend is. Die met voldoende tact en ruimte stapt. En die heel goed op eigen benen draaft, zoals je het wil zien. De merrie heeft al een voldoende test en wordt vandaag kroon verklaard. Dan gaan we verder met catalogus nummer 150. Een merrie die misschien voor het mooie iets hoogbeniger zou mogen zijn. Wel beschikt over een goede bovenlijn en een goede kruisligging. Ze heeft een triple A-score behaald. En dat maakt dat ze een kleine compensatie in het exterieur kan doen. En daarmee wordt ze dan ook voorlopig kroon verklaard. We gaan verder met catalogus nummer 148. Is een rastypische merrie met een goede romprichting, grote ramen, goede kruisligging. Een merrie die ruim en taktmatig stapt. In de draf misschien iets meer oprichting zou mogen laten zien. Maar de merrie heeft ook al een goede test en wordt kroon verklaard. Catalogus nummer 147 is een merrie die veel behang heeft. Merrie die een sterke bovenlijn heeft. Die actief en taktmatig stapt. In draf veel buiging in de gewrichten laat zien. De merrie heeft al een voldoende test en wordt vandaag kroon verklaard. Catalogus nummer 145 is een merrie die iets royaler mag zijn in de rasuitstraling. Ook iets meer langgelijnd mag zijn in de bouw. De merrie stapt met voldoende tact en ruimte. Draaft met voldoende zweefmoment, maar mag daarbij het achterbeen meer onder de massa plaatsen. Helaas geen kroonverklaring voor deze merrie. Daarin zou ze in het exterieur iets royaler mogen zijn. Catalogus nummer 146 is een merrie met veel statuur, veel rasuitstraling, een hele fraaie voorhand. Langgelijnde merrie die met voldoende tact en ruimte stapt, die lichtvoetig draaft. Helaas is de beenstand linksvoor niet toereikend voor kroonverklaring. En dan catalogus nummer 151. Een hele imposante merrie, een royaal ontwikkelde merrie die sterk gebouwd is. Een merrie die voldoende stapt en met veel vermogen en ruimte draaft. Ja, uit de grond van ons hart vinden we het heel spijtig, maar in onze richtlijnen staat dat een C-lijn niet is toegestaan.
En helaas voor deze merrie vandaag geen kroonschap. Catalogus nummer 152 is een jeugdige merrie met ruim voldoende rasuitstraling, die een fractie sterker zou mogen in de bovenlijn, die in de beweging iets meer zou mogen overtuigen voor voorlopig kroon. Ook 153 is een voldoende jeugdige merrie die iets verticaler in de halsrichting zou mogen zijn, waardoor ze wat meer rasuitstraling krijgt. Wel een sterk gebouwde merrie die in de stap iets meer losgelaten mag stappen en in draf in een hoog ritme blijft draven, daarbij meer ruggebruik mag laten zien. Bedankt voor de presentatie, maar geen voorlopig kroon vandaag. De paarden die wel gepromoveerd zijn, van harte gefeliciteerd. Dankjewel Sabine Zwaga voor de uitleg van deze 4 tot en met 6-jarige stermerries. En daarvan inmiddels 4 definitief kroon. 149 en 150 zien we vanmiddag terug voor het 4 tot en met 6-jarig kampioenschap. 148 ook kroon geworden, 147 kroon. En daarachter 145, 146, 51, 52 en 53. Ook dank voor de deelname. Het was een geweldige presentatie, deze groep. 4 tot en met 6-jarige stermerries. De tweede groep van vandaag. Fokkers-eigenaren, van harte gefeliciteerd. Hier de voorlopige plaatsing van de eerste groep oudere kroonmerries. 190, 192, 187, 186, 191, 188 en 189. Ik herhaal 190, 192, 187, 186, 191, 188 en tenslotte 189. Dat is de volgorde op dit moment. Een mooie groep kroonmerries. We gaan vol verwachting zo dadelijk luisteren naar de toelichting van deze eerste groep oudere kroonmerries. En dan zal Piet Bergsma ons op de hoogte stellen van de verdere gang van zaken met betrekking tot de plaatsing en eventueel de inhoud en de kwaliteit van deze groep. En onze lintendames Rita Rijinga, Diana Hospes en Vroni van Asma van der Tal, keurig alweer in Fries kostuum. Ondanks het prachtige zomerse weer en misschien een beetje warm, maar ze zien er keurig uit en ze dragen bij aan de sfeer op deze dag. Piet, het woord is aan jou, jullie zijn eruit. Ja, dankjewel. We hebben hier een hele leuke groep kroonmerries die allemaal goed bewaard zijn en ook duidelijk zichtbaar nog een kroonmerrie is. De ene beweegt iets beter dan de andere, maar goed, er zit verschil in. Dat blijft zo gelukkig, want anders hadden wij ook geen werk meer. Ik begin met nummer 190, een merrie met een voldoende edelhoofd, een lange hals die iets horizontaal is, sterke bovenlijn, misschien ietsje gedreven op de lendenpartij. Maar dat zag je niet terug in beweging. Een paard wat heel ruim stapt en heel makkelijk stapt, goed door zijn lijf. En in draf is hij opwaarts, heeft hij ook een heel goed achterbeengebruik en ook veel souplesse in zijn lijf. Hij wordt uitgenodigd voor de modelverklaring. Nummer 192, een paard met een heel edel hoofd, een lange hals die verticaal geplaatst is, lang schouder.
Goede bovenlijn, sterke bovenlijn. Het kruis is goed van ligging. Ietsje een recht kruis. Het paard heeft een goed lang voorbeen. Het achterbeen is voldoende droog en voldoende hard. En de stap is ruim en met draf maakt het paard heel veel front en het achterbeen wordt goed ondergeplaatst. Wordt ook uitgenodigd voor de modelverklaring. Nummer 187, een paard met veel rastype. Hij heeft een lange hals, een edelhoofd. Goede schouderligging. De rug zou je ietsje sterker willen zien. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Paard wat in beweging een hele ruime stap heeft. En in draf is hij opwaarts, ook een heel goed achterbeen. We gaan hem ook uitnodigen voor de modelverklaring. Nummer 186, een paardje met een edelhoofd. De hals zou iets meer lengte mogen hebben. Goede schouderligging, sterke bovenlijn. Kruis is ietsje kort en wat rond. Paard wat in stap misschien iets meer ruimte mag hebben, maar in draf compenseert hij heel veel. Dan draaft hij opwaarts, heeft hij ook een heel sterk achterbeen. Paard wordt vandaag ook uitgenodigd voor de modelverklaring. Nummer 191, een paard met een voldoende edelhoofd, een lange hals die goed geplaatst is. Schouderligging is goed, sterke bovenlijn, kruis is voldoende van lengte. Paard met een lang voorbeen, ietsje sabelbenig achterbeen. Paard wat voldoende ruim stapt, in draf zou je iets opwaarts mogen en het achterbeen iets meer onder het lichaam worden geplaatst. Paard wordt vandaag niet uitgenodigd voor de modelverklaring. ...188, ook een paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Ook een lange hals, goed geplaatst, ietsje stijl in schouder. Sterke bovenlijn, kruis is voldoende van lengte, ook van ligging. Paard is wat week gecoacht. Zou ook iets meer kwaliteit in het achterbeen mogen hebben voor de modelverklaring. Een ruime stap en in draf mag je iets opwaartser, ietsje meer het achterbeen onderplaatsen. Wordt ook niet uitgenodigd voor de modelverklaring. Nummer 189, het paard zou iets edeler in zijn hoofd mogen zijn, heeft een voldoende lange hals, schouder is ietsje stijl, sterke bovenlijn, kruis is voldoende van lengte, het voorbeen zou iets meer voorbeenlengte mogen hebben. In stap is het paard voldoende ruim en in draf zou je iets meer souplesse mogen vertonen en iets meer onder mogen brengen. Wordt ook vandaag niet uitgenodigd voor de modelverklaring. Het wil niet zeggen dat u niet wordt uitgenodigd voor de modelverklaring, dat u geen goed paard heeft. Dus paarden zijn allemaal goed van kwaliteit. Maar model, dan mag er eigenlijk helemaal niks meer aan markeren. En nummer 185 was niet helemaal rad, dus die gaat naar de nakeuring. Dankjewel Piet Bergsma voor je duidelijke toelichting. Een mooi resultaat van deze eerste groep. En onze ambassadeur, oud-bestuurslid Jan Rijmakers, heeft in eendrachtige samenwerking met onze lintendame Vronie van Asma van der Top de Rosette aangehangen. En dan gaan we een ereronde maken als onze ringmeester Harm van der Meulen daartoe het sein geeft. Met aan kop 190. Kristal Jede. En die zien we natuurlijk vanmiddag 4 paarden terug voor de modelverklaring. En wellicht dat daar ook nog een uitnodiging uit rolt voor de kampioenskeuring. Maar dat hangt allemaal af van de gang van zaken vanmiddag bij die modelverklaring. De volgende groep is welkom hier in dezezelfde piste. We zijn mooi op het tijdschema, dus ik zou u willen verzoeken om dat met elkaar zoveel mogelijk in stand te houden. Vier dus geselecteerd voor de modelverklaring. Ik ben een heel
190, 192, 187 en 186. Die paarden komen dus terug vanmiddag voor de modelverklaring. We gaan door in baan 2. Graag even plaatsmaken voor de jury. 155 staat opgesteld voor de jury. Chiara van Broekvinnen. Johannes keer Jasper. Fokker Marta van der Meulen uit Drachten. En de eigenaar is A. Kappert uit Verwet. Nummer 155 bij de 4 tot en met 6-jarige stermerries in baan 2. Chiara van der Broekvinnen, Johannes keer Jasper. Volgende groep kroonmerries. 195, Vrouwtje C. Triple A kroonmerrie, geboren in 2014. Dus hoofdhoogte 1,61 meter. De vader Norbert 444, sportpreferent en triple A. Moeder Boukje C, preferent en prestatie. Moedersvader Anton 343. Fokker J.M.W. Cent in Netterden en in eigendom bij J.A.M. de Wit in Heemskerk met een IBOP-score van 83,5 punt.
Volgende kroonmerrie 199, Wilhelmina van Hielpen, kroonsport dubbel A. Geboren in 2015, schofthoogte 1,60 meter. De vader Vonger 478, sport triple A. Moeder Barber van Hielpen, kroonsport en prestatie. Moedersvader Wiert 409. Fokker, eigenaren familie De Vries in Hinderlopen. In de ABP-test onder het zadel 78,5. 158 staat in baan 2. Joukje van Merenstaten. Een stermerrie uit de combinatie Jurre keer Theeuwers. Fokker-eigenaar J. Vriend uit Zuidermeer. Nummer 158 staat opgesteld. Joukje van Merenstaten. Jurre keer Theeuwers. In baan 2. Derde groep. 4 tot en met 6-jarige stermerries. Krijgen we nummer 161 in baan 2. Nummer 161. Yildau R. Een stermerrie uit de combinatie Tiemem keer Norbert. Fokker is R. Riemersma uit de Westreen. En de eigenaar is de familie Kamminga uit Westreen. Nummer 161. Yildau R. Tiemem keer Norbert. ...201. Irsi C. Kroonsport triple A, geboren in 2015. Schofthoogte 1,65 meter. De vader Hessel 480, sport dubbel A. Moeder Uukje C. Ster sport preferent en prestatie. Moedersvader Beert 411. Fokker JMW Cent in Netterden. En in eigendom bij IR Pen in Heelweg.
En een prima IBOP-score van 93 punten. ...193, Nidia Kroon, dubbel A, geboren in 2012, schofthoogte 1,63 meter, vader Dries 421, de sporthengst nog altijd in Zuid-Afrika staande, moeder Seike, ster dubbel A, moedersvader Tjerk 328, Fokker D. Kone in Midden-Beemster en in eigendom bij Carmen Fidelius in Kirchen-Umbach. Een IBOP van 79 punten. Nummer 156 staat in baan 2 opgesteld in de rubriek 4 tot en met 6-jarige stermerries. Kalis M, triple A merrie uit de combinatie Tjebbe maal Heitse. Fokker-eigenaar M. Michiel Gien uit Deurningen. Nummer 156, Kalis M, Tjebbe keer Heitse in baan 2.
196 hier bij de kroonmerries. Wens van Surgeroord, kroon, triple A, geboren in 2015, schofthoogte 1,61 meter. De vader is Alke 468, sport dubbel A. Moeder Rikst F.V., een sterdochter van de sportelite en preferente hengst Jasper 366, fokker-eigenaar R. Alkema in Zurich. En een IBOP van 84 punten. Nummer 160, Joke van de Marne. We stemmen uit de combinatie Alwin keer Arjen. Fokker is D. van Voeken uit Bolsward. En eigenaar is stoetrijdgeloper uit Berkel en Rodenrijs. Nummer 160, Joke van de Marne. Alwin keer Arjen in baan 2. ...194, Veerle SR, Kroonsport triple A, geboren in 2014, schofthoogte 1,71.
De vader Torben 466, Sport Elite AAA. De moeder Annemieke SR Kroon, Sport AA. Moedersvader Onne 376. Fokkereigenaar Sjoerd Ruiter te Nijbeets. En een vrije IBOP-score van 83,5 punt. ...159 staat opgesteld in baan 2. Lis Birkemoze. En Omer keer Jasper. Gefokt bij stal Birkemoze. En in eigendom van Zomerstaten BV uit Mijnserensland. 159 Lis Birkemoze. Omer keer Jasper. ...200 Yveske van JHV, kroon AAA, geboren in 2015. Schofthoogte 1,69. De vader is Heike 482.
dubbel sport. Moeder Teetske van de Hameren, een sterdochter van Fritsen, 4-2-3. Fokkereigenaar J.H. Veenje in Garijp. Met een mooie score in de ABFP. Onder het zadel 84,5. En voor het aangespannen gedeelte 89 punten. Nee, ze zit erachter hoor. Nummer 154 staat opgesteld in baan 2. Jet van HMV. Een Tiemen uit een Pier. Fokker-eigenaar Friesenstal van HMV uit Olst. Nummer 154 Jet van HMV in baan 2. Tiemen keer Pier.
gezien. Maar Limburg zijn ook buitenlanders voor het vriezen. Dat Nou, ik zijn heb jouw als- woorden. Ja, jij durft het niet te zeggen. ...198, Wiefke van het Skar, kroon dubbel A, geboren in 2015, schofhoogte 1,60 meter. De vader Alwin 469, moeder Van Ulkje, ster en preferent, moedersvader Doortse 420, Fokker F. de Jong te Katwijk en in eigendom bij Franke de Jong in Sneek. En een IBOP van 77 punten. Alwin maal Doortsen, Wiefke van het Skar. ...157 in baan 2. Linker AJ. Een tiende keer Monte. De fokker is A. Jelsma uit Tenje. En de eigenaar is G.A.W. Derksen uit Oosterhout. Nummer 157, tiende keer Monte. Linker AJ. 4 tot en met 6-jarige stermerries keuren we in baan 2. De laatste kroonmerrie van deze groep, 197. Jikke van Eberveld, kroon dubbel A, geboren in 2015, schofthoogte 1,64. Vader Bartele 472, sport triple A. Moeder Tiesta van de Stoven, sterdochter.
Beert 411, Fokker B. Veldhuizen in Putten en in eigendom bij J.J.A. Vrolijk te Ommeren. En de IBOP bedraagt 78 punten. De voorlopige volgorde van deze rubriek 6C. Nummer 155, 156, 154, 157, 158, 160, 159 en 161. Dan hebben we de groep weer compleet. Rubriek 6C, de tweede groep, of derde groep inmiddels al, 4 tot en met 6-jarige stermerries. Ja, en welke van deze merries gaan het voorlopige of misschien wel het definitieve kroonpredicaat binnenhalen? 155 voorlopig op kop, dan 156, 154, 157... Dan krijgen we 158, 160, 159 en 161. De jury is eruit en ik geef de microfoon aan Sabine Zwaga. Dankjewel, Dick Brummel. Alweer de derde groep, 4 tot en met 6-jarige stermerries. Overal weer een groep met zeer aansprekende paarden qua model. Op kop geplaatst, of eigenlijk op catalogus volgorde, de eerste twee. 155 is een merrie met veel statuur, die hoogbenig is, die voldoende jeugduitstraling heeft, die taktmatig stapt, misschien nog iets meer losgelaten mag zijn in de stap, maar wel taktvast. Die goed van de vloer komt in de draf, met veel souplesse en veel kracht draaft. Deze merrie wordt vandaag voorlopig kroon. Gaan we verder met catalogus nummer 156. Is een merrie met een heel edel hoofd, die veel uitstraling heeft, die wat lichter in de hals zou mogen zijn en in de hoofd-halsverbinding. Wel een merrie die sterk gebouwd is met een goede bovenlijn, goede kruisligging. Merrie heeft royale hoeven en droog beenwerk. De stap is voldoende actief. De draf heeft een krachtig achterbeen. En als ze een beetje terugkomt in het tempo, kan ze het voorbeen mooi uitleggen. De merrie heeft al een voldoende test, zelfs een triple A-test, en wordt vandaag kroon verklaard. Catalogus nummer 154 is een aansprekende, correct gebouwde merrie, evenredig gebouwd, met royale hoeven. Merrie die voldoende tact heeft in de stap. In de draf komt ze van de grond, vertrekt goed in de bochten, houdt ze haar balans vast. De merrie heeft al een voldoende test en wordt vandaag kroon. Dan gaan we verder met catalogus nummer 157. Een merrie met veel behang. Merrie met een heel hoofd met veel expressie, die iets lichter in de hals zou mogen zijn. Een correct gebouwde merrie met een royale schouderpartij, met hard beenwerk. Merrie die vlijtig stapt en hierbij het voorbeen goed wegzet, met voldoende zweefmoment en voldoende ruimte draaft. Deze merrie heeft al een test en wordt vandaag kroon verklaard. Catalogus nummer 158 is een merrie met een voldoende sprekende voorhand, die in de bovenlijn iets sterker zou mogen. Voldoende droog beenwerk,
In de stap zou ze iets meer mogen overtuigen. In de draf is ze lichtvoetig met een sterk achterbeengebruik. De merrie wordt niet voorlopig kroon, daarvoor zou de stap overtuigender moeten zijn. Catalogus nummer 160 is een merrie met veel behang. Een merrie die beschikt over een sterke bovenlijn en een goede kruisligging. Zit sterk in elkaar. Merrie die over fijn droog beenwerk beschikt. Het achterbeen is wat sabelbenig. De stap sluit goed aan en is ruim en actief. In de draf toont ze veel ruimte en zweefmoment, maar zou ze het achterbeen direct onder de massa mogen plaatsen. Vandaag geen voorlopig kroon. Dan catalogus nummer 159, een jeugdige merrie die, die zich nog iets meer mag geven in de baan, iets meer tot ontspanning mag komen. Merrie is iets naar voren gebouwd en zou iets rijker in de rasuitstraling mogen zijn. In de stap moet ze de rust vinden en met name naar de draf kon ze daar meer ritme vinden. In de draf toont ze een goede techniek met veel souplesse. Geen voorlopig kroon helaas vandaag vanwege de stap en iets royaler in het exterieur. En tot slot, catalogus nummer 161 is een langgelijnde merrie die iets meer expressie in het hoofd zou mogen hebben. Ze mag ook wat opwaarts gebouwd zijn en doet iets gerekt aan en dat zien we ook terug in de beweging. De stap zou ze meer mogen doortreden met het achterbeen. Het achterbeen mag beter aansluiten bij het voorbeen. En ook in de draf zouden we graag zien dat ze meer in verbinding gaat lopen. Dankjewel voor de presentatie, maar geen voorlopig kroon. Gefeliciteerd deze rubriek met de behaalde resultaten. En de eerste twee merries zien we graag terug, 155 en 156, voor het kampioenschap. Dankjewel Sabine voor de uitleg. Helder en duidelijk. Voorlopig kroon nummer 155 en definitief kroon 156, 154 en 157. 155 en 156 zien wij vanmiddag terug voor het kampioenschap 4 tot en met 6-jarige merries. Maar natuurlijk ook onze dank is groot naar de nummers 158, 60, 160, 159 en 61. Bedankt voor de deelname. En dan gaan we snel door met de rubriek 6D. Verwachten wij de tweede groep kroonmerries als volgt in de piste: 197, 201, 193, 195, 196, 194, 200, 198 en tenslotte 199. Ik herhaal 197, 201, 193, 195, 196, 194, 200, 198 en 199. Dat is de voorlopige volgorde.
Uiteraard mag de volgende groep kroonmerries zich melden, zo dadelijk in de vooropstelling. En dan horen we zo dadelijk uiteraard via de microfoon van jurywoordvoerder en voorzitter Piet Bergsma of hier nog uitnodigingen gaan vallen voor de modelverklaring vanmiddag. Uiteraard altijd weer een spannende aangelegenheid voor de fokkers, dan wel eigenaren. En natuurlijk ook voor de trainingsstallen, die hun uiterste best hebben gedaan om deze paarden allemaal in topvorm op dit moment voor te bereiden. De jury is eruit. Ik geef met alle genoegen het woord aan woordvoerder en voorzitter Piet Bergsma. Ja, dankjewel Henk. Tweede groep kroonmerries zijn eigenlijk al stuk voor stuk hele luxe merries die bijna allemaal heel goed konden stappen. Het is wel eens lastig om in draf te beoordelen, dus we hebben toch wel gedacht om wat meer paarden mee te nemen naar de modelverklaring en daar de draf nog eens een keer weer te zien. Dus we geven ze allemaal nog weer we geven ze diegene nog wel weer een kans. Ik begin met nummer 197. Een paard met een edelhoofd, ietsje horizontale hals, wel veel lengte in die hals. Goede schouderligging, ook een sterke bovenlijn. Het kruis is ietsje kort en wat hellend. Paard wat in stap wel eens wat moeite had, maar in draf was hij opwaarts en had hij heel goed achterbeen. Wordt ook uitgenodigd voor de modelverklaring. Dan krijgen we nummer 201. Ook een paard met veel front. Een lange hals. Ietsje stijl schouder. Zou in de bovenlijn misschien iets sterker mogen zijn. Een lang, iets recht kruis. Paard wat makkelijk stapt, ruim en actief. En in draf, dan zou hij iets meer ruggebruik mogen hebben aan de hand. Maar het heeft hem wel bevestigd in de testen. Dit paard wordt ook uitgenodigd voor de modelverklaring. 193, een paard met heel veel ras, een edel hoofd, lange verticale hals. Goede schouderligging. In de rug zou je het paard ietsje sterker willen zien. Kruis is voldoende van lengte. Paard zou ook iets meer lengte in het voorbeen kunnen hebben. Paard wat makkelijk stapt, ook ruim stapt. In draf zou je ook wat meer souplesse mogen hebben. Maar we zien hem weer terug in de modelverklaring. Ja. Nummer 195. Ook een lang gelijnd paard. Edel hoofd, lange hals, goede schouderligging. Het voorbeen zou iets meer lengte mogen hebben. Ook in de rug zou je het paard iets sterker willen zien. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Paard wat ook makkelijk en ruim en actief stapt. In draf zou je ook wat meer ruggebruik mogen hebben. Maar we gaan hem ook even weer terugzien in de modelverklaring. 196. Een paard met een edel hoofd. Zou iets meer halslengte mogen hebben. De schouder zou iets meer lengte mogen hebben. De rug is sterk. Ook een goed liggend kruis. Paard wat makkelijk stapt. Ruim en actief met heel veel tact. In draf zou je wat meer schakelend vermogen kunnen hebben. Maar we gaan hem toch nog even weer terugzien in de modelverklaring. Nummer 194 is ook een lang gelijnd paard. Voldoende edel in zijn hoofd. Heeft een lange hals die ook verticaal geplaatst is. Goede schouderligging. Goede kruisligging. Paard wat voldoende kwaliteit in zijn benen heeft. Iets week gecoat.
De stap was ook voldoende ruim en actief, goed door het lichaam gestapt. In draf, daar zouden we iets meer buiging willen zien, maar we gaan hem ook weer terugzien in de modelverklaring. Nummer 200, paard met een voldoende edelhoofd, heeft een hals die voldoende van lengte is, ietsje horizontaal, zou ietsje sterker in de bovenlijn kunnen zijn, vooral kruis-lendenpartij. Kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Paard wat voldoende ruim stapte, maar in draf wat opwaartser en meer te dragen mocht komen, wordt niet uitgenodigd voor de modelverklaring. Nummer 198, ook een paard met een voldoende edelhoofd, ietsje zwaar in die hals, komt wat diep uit de borst. Heeft ook een voldoende schouderligging, sterke bovenlijn. Kruis is wat hellend, wel voldoende van lengte. Paard is wat onderstandig. Heeft een voldoende kwaliteit in de benen. In stap is hij voldoende ruim en in draf is hij opwaarts, maar zou ook iets meer te dragen mogen komen. Wordt ook niet uitgenodigd voor de modelverklaring. Nummer 199, een paard met een voldoende edelhoofd. Heeft ook een hals die verticaal geplaatst is. Schuin schouder, ook een sterke bovenlijn. Kruis is wat hellend. Beenwerk is van voldoende kwaliteit. In stap zou hij wat ruimer mogen zijn. Ook iets meer tact in die stap mogen hebben. En datzelfde had hij in draf ook een beetje. Mag wat taktmatiger en meer te dragen. Een goed exterieur zou iets beter mogen bewegen. Dat wil niet zeggen, dat zei ik in de vorige groep ook al, dat deze paarden geen kwaliteit hebben. Het zijn goede paarden allemaal, het zijn allemaal goede kroonmerries. Maar voor model willen we toch iets meer zien. Een Prima verhaal ook. Dankjewel Piet Bergsma voor je uiteenzetting met betrekking tot de uitnodigingen voor de modelverklaring later vanmiddag. 6 uit deze groep, in de eerste groep 4 stuks. Dat betekent totaal stand op dit moment 10 uitnodigingen voor de modelverklaring. En we hebben natuurlijk nog een groep kroonmerries te gaan. Uw applaus. En we zien vanmiddag hoe of dat zich vertaalt tot een voorlopig dan wel definitief modelpredicaat. Want er zijn natuurlijk verschillende merries bij die al ruimschoots aan de voorwaarden voldoen middels de IBOP of de ABFP. Dus dat wachten we met spanning af hoe dat vanmiddag zich gaat voltrekken in de hoofdring. Volgende groep kan zijn opwachting komen maken. ...162 loopt in baan 2 bij de 4 tot met 6-jarige steunmerries. Jan A. van Suderlane. Marcus K. Jasper. En de fokker en eigenaar is H. Dijnem uit Schraat. Nummer 162 in baan 2, Marcus K. Jasper. In de ring, de eerste van de volgende groep. 206, Amarens van Lapinenburg, kroon met een triple A-score. Geboren in 2016, schofthoogte 1,63. De vader Johannes 484, Sport Elite triple A.
De moeder Gesina van Lapieneburg, model triple A. Moedersvader Maurits 441. Fokker-eigenaren JJH-boot en JPW-boot in Hillegom. En een mooie score in de ABFP. Onder het zadel 82 en aangespannen 80 punten. Amarins van Lapieneburg, Johannes maal Maurits. Nummer 167, Jutta van de Sandobbe. Een stermerrie uit de combinatie Marcus keer Volkert. Fokker-eigenaar W.E. van der Velde uit Koudem. Nummer 167, Jutta Marcus keer Volkert. In baan 2, rubriek 4 tot en met 6-jarige stermerries.
Nummer 166 staat opgesteld in baan 2, Lutske H. Een triple A-merrie uit Tjebbe. Moedersvader is Alwin. De fokker is S. Haverman uit Noordbergen. En de eigenaar is Piet Wijnterp uit Rottum. Nummer 166, Lutske H. Tjebbe keer Alwin in baan 2. Volgende kroonmerrie 202, Jarda van de Boetemare, Kroon Sport, triple A, geboren in 2015, de schofthoogte 1,67 meter, de vader Hessel 480, moeder Wobbegje van de Boetemare, ster, sport en prestatie, moedersvader Beert 411, fokker S. Veenstra in Ureterp, en in eigendom bij M.J. Metz, Buren, Ameland. En een fraaie IBOP-score van 83 punten. Het beste wat onze fokkerij te bieden heeft deze dagen te bewonderen hier op deze schitterende locatie. En ook nog onder schitterende omstandigheden. Wat een verschil met vorig jaar toen we hier en daar zelfs de jurytentjes vast moesten houden. Te midden van de stromende regen. En nu de ene na de andere dag een prachtig zonnetje. Wat wil je nog meer? En dan ook nog topkwaliteit paarden. Veel bezoekers uit binnen- en buitenland. Een heel gezellige slotdag hier. En natuurlijk hopen we straks ook op een heel aantrekkelijk middagprogramma met de kampioenskeuringen, de modelverklaringen, het défilé van de modelmerrien, het kampioenschap Friese merries voor de sjees. Te veel om op te noemen. Ik zou zeggen, dames en heren, blijft u allemaal gezellig hier. Dan gaan we er met elkaar een heerlijke dag van maken.
Nummer 168, Lieke Jouke N. Een stemmerrie uit de combinatie Pier maal Uwe. Fokker M.G.J. Jansen en B.G.J. Jansen Nijland uit Holten. En de eigenaar is H.J. Nijland uit Nijverdal. Nummer 168, Lieke Jouke N. Pier keer Uwe. Staat in baan 2 opgesteld. Rubriek 4 tot en met 6-jarige stemmerries. Hier de volgende kroonmerrie 209. Berber uit Amen. Kroon dubbel A. Geboren in 2016. Schofthoogte 1,64. Vader Tjalle 454. Sport Elite Preferent triple A. Moeder Maaike uit Amen. Ster Sport Preferent en Prestatie. Moedersvader Oege 267. Fokker A. Berkepies in Nooit Gedacht. En in eigendom bij de combinatie Emmens en mevrouw Berkepies in Nooit Gedacht. En een IBOP-score van 79 punten. Bijzonder welkom ook aan ons erelid Siets de Boer, die ik hier vandaan signaleer. Jarenlang secretaris, penningmeester, toen nog combinatiefunctie van onze koninklijke vereniging, het Fries Paardenstamboek. Welkom Sietse de Boer, fijn dat je er bent in goede gezondheid. En we wensen ook jou een hele fijne dag toe. ...207 opgesteld.
Amber RS van Top en Twel. Kroon dubbel A. Geboren in 2016. Schofthoogte 1,66. De vader sportpreferent triple A hengst Alwin 469. Moeder Wiske RS van Top en Twel. Een stamboek preferenten en prestatiemerrie. Moedersvader Brandes 345. Fokkereigenaren de combinatie Schra en Winia in Oppenhuizen. En een hele mooie score in de ABFP van 81 punten. 170 in baan 2, Jitse. De stemmer heeft de combinatie Beert keer Norbert. Jack van Os uit Berchem is de fokker. En de eigenaren zijn J.A.R. van Os en mevrouw C.P.J. van Os, Tuurlings uit de Berchem. Nummer 170 in baan 2, Beert keer Norbert. ...169 in baan 2, Lopke van de Hogeweg. Een stemmerrie uit de combinatie Tjebbe keer Sietse. Fokker J. Koopmans uit Tiel. En eigenaar stoetrijgeloper uit Berkel en Rodenrijs. Nummer 169, Lopke van de Hogeweg. Tjebbe keer Sietse in baan 2 staat opgesteld. De 204 opgesteld, Koba van de Hanebos. Een triple A kroonmerrie, geboren in 2016. Met een schofthoogte van 1,66. Vader kampioenshengst Johannes 484. Moeder Lopke van de Olde met de Moten. Een dubbel A kroonmerrie van Norbert 444. Fokkereigenaar J.M.J. Wiersma Bos in Nieuwebrug
met een IBOP van 84 punten. Jasmin van de Ute Westereen. Nummer 163 staat opgesteld. Tjebbe keer Timon. Fokker-eigenaar Peter Kamminga uit de Westereen. Nummer 163 in baan 2. Tjebbe keer Timon. ...208, Amalia van de Heemstede, triple A kroonmerrie. Geboren in 2016, schofthoogte 1,62.
Vader Johannes 484, moeder Lady Nora van de Heemstede, ster en preferent, moedersvader Norbert, fokkereigenaar J.G. Peek Lanser in Houten met een fraaie 85 IBOP-score. ...165 Jolanda van der Ridderdijk. Een stermerrie uit de combinatie Alwin keer Gjalt. Staat opgesteld in baan 2. Fokker-eigenaar Aduiven Lettinga uit Hartwerd. Nummer 165 in baan 2. Rubriek 4 tot en met 6-jarige stermerries.
203. Ietsje van het jaagpaard. Kroon Sport AA, geboren in 2015. Schofthoogte 1,68. Vader Bartelen 472. Moeder Klazien van het jaagpaard Ster en Prestatie. Moedersvader Volkert 353. Fokkereigenaar M. Wiersma in E met een mooie score van 81,5 punt voor de IBOP. En inmiddels heb ik alweer de uitslag binnen van rubriek 6D. Althans, een voorlopige volgorde. 164 mag als eerste binnenkomen. Dan 166. 169. 165. 163. 170. 167. 162 en 168. Als eerste 164, dan 166, dan 169. 169 mag binnenkomen. 169, dan 165, 163, 170, 167, 162 en 168. 69, 65, 63, 70, 67, 62 en 68. We hebben de groep compleet. De laatste groep 4 tot en met 6-jarige stermerries. En ongeacht het resultaat, ik denk dat we geweldig genoten hebben. Een hele mooie rubrieken. En we stappen weer rond. En natuurlijk blijft dan weer de vraag: hoeveel worden er uit deze groep voorlopig kroon of misschien wel definitief kroon?
Dankjewel en ik geef het woord aan Sabine Zwaga. Ja, dankjewel. De laatste groep 4 tot en met 6-jarige stermerries. Grote groep van 9 merries. De kopgroep wordt geformeerd door catalogus nummer 164 en nummer 166. Ik begin bij 164. Dat is een rastypische merrie die evenredig gebouwd is, voldoende hoogbenig is, die kordaat stapt en voldoende krachtig en ruim draaft. Deze merrie wordt voorlopig kroon. Gaan we verder met catalogus nummer 166. Is een merrie met een sierlijke belijning en veel expressie in het hoofd. Merrie die goed in verhoudingen is, beschikt over droog beenwerk, die actief stapt. Draaft met een mooi gebruik van het voorbeen, met veel houding, komt goed van de vloer. Deze merrie heeft al een test, zelfs een AAA-test, en wordt vandaag kroon verklaard. Gaan we verder met catalogus nummer 169. Het is een hele jeugdige, hoogbenige, moderne merrie die mooi gelijnd is. Merrie die beschikt over droog en fijn beenwerk. Die takmatig stapt en ook goed door de wendingen de tak behoudt. Die draaft met een mooi gebruik van het voorbeen. Kan nog wat aan kracht winnen. De merrie heeft al een voldoende ibop. En die wordt daarmee vandaag kroon verklaard. Ja. Catalogus nummer 165 is een rastypische merrie. Die misschien iets onderhals toont. Merrie beschikt over een sterke bovenlijn. Het kruis is lang, wel iets hellend. De merrie stapt makkelijk en draaft met een mooi voorbeengebruik. Moet achter iets blijven aantreden. Deze merrie wordt vandaag voorlopig kroon. Ja, en hier ligt dan ook de scheidslijn. Catalogus nummer 163 is een jeugdige, behendige merrie die een voldoende bovenlijn heeft. Het kruis is vrij hellend. Merrie stapt met voldoende tact, maar zou het voorbeen wat verder weg mogen zetten. In draf heeft ze een goed gebruik van het achterbeen. De merrie komt niet in aanmerking voor voorlopig kroon. Daarbij zou ze in ras en bouw iets royaler mogen zijn. Catalogus nummer 170 is een correct gebouwde merrie die een voldoende sprekend hoofd heeft, die een goede romprichting en een voldoende bovenlijn heeft. De stap die sluit voldoende aan. In draf blijft ze een beetje in een hoog ritme draven en zou ze meer tot dragen mogen komen voor kroonverklaring. Dan gaan we verder met catalogus nummer 167. Merrie met voldoende jeugduitstraling, die iets opwaarts gebouwd zou mogen zijn. Ook zou ze iets sterker in de bovenlijn mogen zijn. De voorbeenstand zal wat correcter mogen. De stap heeft voldoende tact en ruimte. In draf toont ze een hoog ritme en zou ze meer ruggebruik mogen tonen. Dan gaan we verder met catalogus nummer 162. Is een merrie die iets meer expressie in het hoofd zou mogen hebben. Ook wat geslotener mag zijn in de bovenbouw. We zouden graag meer kwaliteit in het beenwerk zien. En ook de voorbeenstand kan correcter. De stap is voldoende takmatig, iets gehaast. In de draf zou ze wat meer oprichting en balans mogen tonen. Dankjewel voor de presentatie. Geen voorlopig kroon. Tot slot catalogus nummer 168. Een robuuste merrie die iets meer expressie in het hoofd zou mogen hebben. De romprichting zou iets opwaarts mogen. Bovenlijn voldoende sterk. Lang kruis, wel iets hellend. Merrie zou meer gelijkheid van passen mogen laten zien in de stap. In draf wel veel zweefmoment, maar zou ze meer schakelend vermogen mogen laten zien. Geen voorlopig kroon. De kroonmerries, de voorlopig kroonmerries, van harte gefeliciteerd. We nemen de eerste 2 paarden mee naar de kampioenskeuring. Dankjewel Sabine voor de uitleg van deze mooie groep 4 tot en met 6-jarige stermerries.
Waarvan inmiddels 164 voorlopig kroon is geworden, 166 en 169 definitief kroon en 165 voorlopig kroon. Maar natuurlijk ook onze dank is groot aan nummer 163, 170, 167, 162 en 168. Ook jullie bedankt voor de deelname. Een hele mooie collectie paarden. Dank je wel. En een applaus. Dan de laatste te keuren kroonmerrie hier in deze ring. We moeten even wachten op de collega's hiernaast. Uw attentie voor 205. Berber van Brabantshof. Dubbela kroon. Geboren in 2016. Schofthoogte 1,65. De vader Johannes 484. Moeder Jitske van Zorg en Genot. Een sterdochter van Norbert. Fokker JGT Vernooy in Beuzichem en in eigendom bij Arno Thomassen in Lunteren. Destijds in de ABFP mooie scores onder het zadel 79,5 en aangespannen 81 punten. Berber van Brabantshof, Johannes keer Norbert. ...179. Deluxe Afimbo. Kroon Sport dubbel A. Vader Heike. Moedersvader is Norbert. Fokker-eigenaar Helle Fimbo. ...179 in baan 2. De volgende rubriek 8A. 4 tot en met 6-jarige kroonmerries.
De volgorde bij deze groep kroonmerries die hier zo dadelijk binnen gaan komen. 205, 208, 204, 207, 206, 209, 202, 203. Ik herhaal ze voor u. 205, 208, 204, 207, 206, 209, 202 en tenslotte 203. En dan gaan ze zo dadelijk binnenkomen en nog even rondstappen. En dan zijn wij in afwachting uiteraard of en hoeveel er uit deze groep nog worden doorverwezen voor de modelverklaring. Goed, de jury is eruit. Piet Bergsma staat naast mij. Met alle genoegen het woord aan Piet voor het bespreken van deze rubriek. Ja, dankjewel Henk. Niet om de andere groepen die we hiervoor hadden tekort te doen, maar dit was toch een groep waar paarden in zaten die echt geweldig konden draven. Het was een lust om deze paarden te keuren, dat kan ik wel zeggen. Ik begin met nummer 205, een paard met een heel edel hoofd, een lange verticale hals, schuinschouder, ook een sterke bovenlijn, kruis is ietsje hellend, paard wat in stap nog wel iets meer ruimte zou mogen maken, maar in draf heel opwaarts met veel balans door draven, dus die wordt uitgenodigd voor de modelverklaring. Nummer 208. Ook een paard met veel rasttype, veel behang, ook een edel hoofd, een lange verticale hals, een sterke bovenlijn. Kruis is lang, maar ietsje hellend. Paard ook wat makkelijk stapte en ook in draf heel veel buiging en heel veel balans. Heel makkelijk dravend, wordt ook uitgenodigd voor de modelverklaring. ...204, ook een paard met heel veel front, misschien een ietsje zware hals, sterke bovenlijn, kruis is voldoende lang en ook goed van ligging. Paard wat makkelijk stapt en in draf ook opwaarts is met een heel goed achterbeen. Wordt ook uitgenodigd voor de modelverklaring. Nummer 207, ook een paard met veel rasttype, veel behang. Een lange hals die ietsje horizontaal is. Als je hem zo ziet, dan zou je zeggen, hij heeft een iets strakke bovenlijn. Maar we hebben in beweging gezien dat hij het heel goed gebruikt. Hij stapt ruim en ook een draf met een heel goed achterbeen. Wordt ook uitgenodigd voor de modelverklaring. 206, ook een paard met heel veel ras, heel veel behang. Een edel hoofd, een lange hals. Schouder die schuin is, ook voldoende sterk in die bovenlijn. Het kruis zou je misschien iets rechter willen hebben, dat is wat afhellend. Paard met een goede voorbeenstand, ietsje sabelbenig.
In stap was hij voldoende ruim en ook voldoende krachtig. En in draf, zo zie je een Fries paard heel goed draven. Heel veel achterbeen, heel opwaarts. Veel zweefmoment, wordt ook uitgenodigd voor de modelverklaring. Nummer 209, ook een paard met veel rastype. Kon iets edeler in zijn hoofd zijn. Een lange hals die goed geplaatst is. Schouder is schuin. Paard is ietsje neerwaarts. Op een lendenpartij ietsje strak. Kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Is ook iets hellend. In stap zou je wat meer ruimte mogen maken. In draf als hij opwaarts had hij ook een goed achterbeengebruik. Maar wordt vandaag niet uitgenodigd voor de modelverklaring. Nummer 202. Ook een paard met een voldoende edelhoofd. Een lange hals die verticaal geplaatst is. Schouders zitten schuin in. Sterke bovenlijn. Paard zou iets harder en droger in het beenwerk mogen zijn. Maar een stap die voldoende ruim is. Ook voldoende krachtig. In draf is hij ook voldoende gedragen. Heeft hij een iets hoog ritme. Paard wordt ook vandaag niet uitgenodigd voor de modelverklaring. Nummer 203. Paard wat voldoende edel in zijn hoofd is. Heeft ook een lange hals die verticaal geplaatst is. Schuine schouder. Een sterke bovenlijn. Kruis zou iets meer lengte mogen hebben. Paard heeft in stap voldoende ruimte. In draf had hij wat een hoog ritme. Zou iets meer zweefmoment mogen hebben. Paard wordt vandaag ook niet uitgenodigd voor de modelverklaring. Wederom een hele goede groep paarden. Ook de onderste 3. U hebt geen slechte paarden, zijn goede paarden. Maar voor model zouden we toch graag iets meer beweging willen zien. Dankjewel, Piet Bergsma, voor je duidelijke uiteenzetting. Graag zouden wij in baan 2 4 tot en met 6-jarige kroonmerries willen hebben. De jury staat te wachten, zodat we het En de ochtendprogramma... ceremonie protocolair, zoals we dat noemen, is intussen afgerond door ambassadeur Jan Rijmakers en onze lintendame Rita Rijenga. Dan zijn we zover. Als die zo dadelijk de baan verlaten, Harm, dan gaan we nog even genieten van deze topgroep in zijn geheel. En ik zou zeggen, dames en heren, uw applaus voor deze potentiële modellen. Want dat zijn er in elk geval 5 uit deze groep. Genieten geblazen hier onder dit fraaie zomerweer. In de herfst bijna in Gaasterland. Wat een topdag. Genieten van het beste wat ons stamboek te bieden heeft. En wie weet wat de middag ons nog gaat brengen. En dan gaan we straks door met de modelverklaring vanmiddag om 1 uur. Of ik moet een groep, of ik moet een groep. Moeten we nog weer? Nogmaals een verzoek aan de rubriek 8a. Zou u naar baan 2 willen komen? 8a naar baan 2. De 4 tot en met 6-jarige kroonmerries. We willen zien dat we het ochtendprogramma af kunnen werken. Dan kunnen we zo gaan ombouwen. En dan kunnen we om 1 uur beginnen met het middagprogramma. Dus een verzoek aan de eigenaren van deze paarden. Komt u met spoed naar de baan.
181 staat opgesteld. Gerbrecht van de Marne. Een kroon dubbel A-merrie van Johannes. Moedersvader is Norbert. De fokker is D. van Voeken uit Bolsward. En de eigenaar is H.J. Oosterhof uit Suldrop. Nummer 181. Gerbrecht van de Marne. Kroon dubbel A. Inmiddels zijn we met de laatste paarden aan het keuren in baan 2. En gaan we zo met spoed de baan ombouwen en proberen we ons aan het middagprogramma te houden. En dan gaan we om 1 uur weer verder. We hebben nog een paar
4 tot en met 6-jarige kroonmerries. Dan gaan we een korte pauze houden en proberen om 1 uur het middagprogramma weer op te starten. Nummer 183. Janke LW. Een triple A kroonmerrie uit Johannes. De moeder is een dochter van Gjalt. De fokker-eigenaar is Ludema uit Witmarsum. Janke LW kroon triple A. ...178. Ela Sterren van de Mersken komt binnenstappen. Een sport triple A-merrie uit de combinatie Johannes Kit Torben. Fokker-eigenaar is Age Okkema uit Siggerswoude. Het toch.
Nogmaals 178 en volgens mij ook de laatste in deze groep. Ela Sterre van de Mersken. Kroon Sport. Triple A. Johannes Keert Torben. Fokker Eigenaar. Familie Okkema uit Siegerswoude. Dit is de laatste en dan gaan we deze groep op tal zetten. En dan gaan we genieten even van een mooie pauze. En dan gaan we om 1 uur weer starten met de voorlopige modelverklaring. We gaan de baan in orde maken en dan gaan we starten met de voorlopige modelverklaring. Daarna natuurlijk nog prachtige rubrieken. Kampioenschap Merries voor de Friese Sjees. Kampioenschap 3-jarigen. Model défilé. En zo kunnen we nog even doorgaan. 4 tot en met 6 jaar kampioenschap. 7 jaar en ouder kampioenschap. En dan gaan we natuurlijk ons opmaken voor het algeheel dagkampioenschap. Een volle middag, een veel programma. En we hopen dat het programma om en nabij 6 uur te kunnen afsluiten. De laatste presentatie van deze ochtend, beginmiddag. Dankjewel voor de presentatie. En dan gaan we naar de voorlopige volgorde van deze groep, rubriek 8a. De laatste 4 paarden mogen richting de baan komen in de volgende volgorde. 179, 181, 178 en 183.
179, 181, 178 en 183. De laatste paarden van deze individuele keuring van deze ochtend en beginmiddag. We gaan dan een pauze houden en we willen wel weer strikt 1 uur beginnen met de modelverklaring. Om 1 uur gaan we weer starten met de modelverklaring. Hebben we even een half uurtje pauze. De groep stapt rond. Kleinere groep, 4 tot en met 6-jarige kroonmerries. Qua predikaatsverhoging is er niet meer wat te halen. Maar de beste kunnen wel meedoen voor het kampioenschap 4 tot en met 6-jarige merries. En mochten ze daar kampioen worden, dan kunnen ze nog voor het algeheel dagkampioenschap meedoen. Ik geef de microfoon aan Sabine Zwaga. Ja, dankjewel Dick. Een prachtige rubriek met 4 tot en met 6-jarige kroonmerries. Een lust om deze rubriek te mogen jureren. De kopgroep wordt geformeerd door onder andere 179. Is een merrie met veel front. Merrie die voldoende opwaarts gebouwd is, droog beenwerk heeft. Een merrie die opvallend goed stapt, pakt veel bodem in de stap, is resoluut in de stap. De draf heeft een goed ritme en veel houding. En we zien deze merrie graag terug in de kampioenskeuring. Ze is al kroon, er is nog niks te behalen verder, alleen voor het kampioenschap. En om te laten zien natuurlijk. En van te genieten. Catalogus nummer 181 is een hoogbenige merrie met een sterke bovenlijn. Die ze in beweging, in de stap zou ze misschien iets meer losgelaten mogen zijn. Die stap is wel actief. Maar in de draf gebruikt ze die bovenlijn goed. Is het een powerhouse met veel afdruk. Ook deze merrie zien we graag terug in de kampioenskeuring. Catalogus nummer 178 is een hele jeugdige, moderne merrie. Die iets rijker in de rasuitstraling zou mogen zijn. Merrie die vlijtig en takmatig stapt. Vergeten te vertellen, beschikt over keihard beenwerk. Een merrie die in draf lichtvoetig is en veel vermogen en veel schakelend vermogen toont. Ook deze merrie willen we toch nog even graag een keer zien in de kampioenskeuring. Dan tot slot catalogus nummer 183, een merrie met veel statuur, een grootramige merrie die helaas niet tot ontspanning komt in de stap en daardoor geen goede takt in de stap laat zien. De draf is fenomenaal, met een geweldig achterbeengebruik, veel elasticiteit, veel balans. Helaas, vanwege de stap zijn we heel blij dat ze hier was, maar we zien haar niet weer terug vandaag. Dankjewel Sabine voor de uitleg van deze 4 prachtige kroonmerries. En we krijgen er daarvan 3 terug voor het kampioenschap vanmiddag. Nummer 179, 181 en 178. Jullie zien we vanmiddag terug voor het kampioenschap 4 jaren tot en met 6-jarige merries. En natuurlijk ook onze dank is groot aan 183, een geweldige merrie. Dank jullie wel. We zien jullie vanmiddag terug. We gaan even een korte pauze houden. We starten denk ik even een muziekje op voor de gezelligheid. Het weer is misschien ook wel uitnodigend voor een biertje, een wijntje of iets anders. En dan gaan we vanmiddag genieten van een overvol middagprogramma.
Misschien al even ter informatie. Groep 1 straks klaarhouden voor de medailleverklaring om 1 uur. 171, 174, 186, 87, 190, 192, 93, 94 en 95. En groep 2 voor de medailleverklaring 196, 197, 201, 204, 205, 206, 207 en 208. Dus nogmaals voor de modelverklaring vanmiddag om 1 uur. Groep 1, 171, 174, 186, 187, 190, 192, 193, 194, 195. Groep 2, 196, 197, 201, 204, 205, 206, 207 en 208.
zeggen bij de een bewijs van Voor de modelverklaring vragen we 171 tot en met 195 alvast naar de vooropstelling. En dan geef ik met alle genoegen zo dadelijk het woord aan mijn collega Dick Brummel, die deze modelverklaring verder gaat begeleiden. Ja, 171 tot en met 195 kunnen zich melden in de vooropstelling. En dan gaan we Zet zo maar dadelijk, weer, nadat bestuurslid Jan Veldhuis tot u heeft gesproken, gaan we beginnen met het middagprogramma. Stel mij maar weer voor het blok, Henk. Maar ik ga het wel doen. De eerste groep modelmerries willen voor kans op een modelverklaring willen we graag binnen hebben. De nummers 171, 174, 186, 87, 90, 92, 93, 94 en 95. Individueel. Dat hoef je niet te zeggen. Nee, op stand doen hier. Gewoon even voor de jury neerzetten. Dan gaat er iemand één man heen of een laatste zeggen. Even achter naar voren. We laten eerst even rondstappen en dan geven we de woorden. Ja, dan Dan moet je daar ook een bol op. Ik heb mijn eigen bal gezien het kapsel moet het eigenlijk. Ik heb normaal een zonnehoedje op, maar ik... Oh ja, dat is ook wel leuk, ja. Nieuwe trend spreken, maar dat is ook nog een keer. Ja, meestal de pet op. Nee, dat is het mooie verschil tussen wat jullie doen. En hij rekent erop dat hij meteen... En wat doen we? We gaan zo beginnen met een heel spannend moment vandaag natuurlijk. Paarden die vanmorgen zijn uitgenodigd, allemaal. En die misschien een gooi gaan doen naar het voorlopig modelpredicaat. En er zijn er een aantal die aan de cijfers voldoen. Misschien wel definitief model worden. 2 groepen hebben we daarin. Dat gaan we nog wel even hier in de driehoeksbaan doen. Daarna bouwen we om. En gaan we genieten van de paarden in de hele baan. Natuurlijk krijgen we straks de chasen nog in de baan. Maar we krijgen ook natuurlijk een défilé van de oudere modelmerries. En zo hebben we een heel middagprogramma vol met nog vele kampioenschappen. En hopen we om en nabij 5:30, 6 uur te eindigen met de algeheel kampioenscentrale keuring. Hier in Harig 2023. Geweldig dat u met zulke grote getalen bent gekomen. We hebben er natuurlijk ook geweldige weersomstandigheden bij. Dit kan eigenlijk niet mooier. En dus we gaan zo ook genieten van ons prachtige paardenras. Volgens mij heeft de ringmeester ze bijna op volgorde staan. 171, 174, 186, 187, 190, 192, 193, 194 en 195. Dat is de eerste groep merries die vanmorgen zijn geselecteerd om vanmiddag misschien het voorlopig of het definitieve modelpredicaat binnen te halen. Ik hoor net even vanuit de organisatie zouden we graag het publiek zoveel mogelijk buiten de baan willen hebben. Dus niet binnen, maar buiten. Dit ook om de paarden optimaal te presenteren. Het gaat om een opwaardering van een predicaat
naar model. Het hoogste wat binnen het Fries paardenstamboek te behalen is. We willen daarbij alle paarden gelijke kansen geven. En we willen dat ook proberen zoveel mogelijk in rust te doen, zodat de paarden niet overjaagd worden. Ook aan de aandrijvers, probeer ze correct aan te drijven, maar ook van de zijkant een verzoek. Rammel niet te veel, doe niet te veel. Ze worden er vaak niet altijd beter van. We krijgen straks nog onderdelen er en dan mogen jullie zeker allemaal losgaan. Maar dit is even een onderdeel wat heel belangrijk is, ook voor de eigenaren. We gaan het proberen zo netjes mogelijk en zo rustig mogelijk te doen, zodat de paarden echt tot hun waarde komen. 171 is inmiddels binnen, 174 hebben we binnen, 186 hebben we binnen, 187 hebben we binnen, 190 hebben we binnen, 192, 193, 194, 195. En dan mag de ring gesloten worden. De jury bekijkt ze even in stap. Dat doen we even iets langer. Want ik wil even het woord geven aan ons bestuurslid Jan Veldhuis. Jan, welkom in het midden en het woord is aan u. Beste meisken, dear friends from abroad. Al 60 jaar stroomt de liefde voor het paard en in het bijzonder het Friese paard door mijn aderen. En die liefde heeft hij mij hier vandaag gebracht. Onvoorzien, onbedoeld en ook wel heel jammer. Maar we hebben gezegd, deze centrale keuring is het hoogtepunt, één van de 2 hoogtepunten van het stamboek wat volgend jaar 145 jaar hoopt te vieren. En dat is met trots. Als kleine jongen nam mijn grootvader me mee naar de keuringen en zaten we aan de rand met een touwtje op de banken van de ijsbaan. En als we nu zien waar we zijn, met zoveel gasten, vrienden uit alle landen, veel landen, dan kunnen we daar met elkaar ontzettend trots op zijn. En die trots voel ik zelf ook. Dat is ook de reden dat ik hier sta. Niet rationeel, maar irrationeel. Wanneer we ook zien hoe mooi de hengstenkeuring is en de plannen van Vaderpaard, waar ook de vele voorbereidingen gisteren zijn gepresenteerd, dan is dat een groot voorrecht. Er is soms spanning op zaken, maar er zijn in dit stamboek heel veel zaken wel goed. En daar kunnen we met elkaar ontzettend trots op zijn. Die trots geldt ook in het bijzonder de mensen die altijd als ambassadeurs en als juryleden, inspecteurs de wereld voor ons overreizen. Chapeau. Chapeau. Die mensen zijn dag en nacht, ook op vrijwillige basis, bereid om als ambassadeurs voor ons de paarden, de keuren en de relaties te leggen. Hetzelfde chapeau geldt voor de mensen op kantoor en in het bijzonder Marijke en haar crew. Ik heb de afgelopen 10 maanden mogen zien hoe hard daar wordt gewerkt door een klein team van 9 mensen, met natuurlijk wel veel vrijwilligers eromheen, die het toch maar presteren om dat stamboek van 10.000 leden wereldwijd te runnen. Ik heb daar diep respect voor. En hetzelfde geldt voor Miel, mijn medebestuurder, en alle andere mensen die ons nabij zijn. Namens het bestuur, weliswaar nu in een kleine samenstelling, wens ik u allemaal hartelijk welkom op dit prachtige evenement. En dat we met elkaar mogen genieten van de crème de la crème, waarvan de spanning nu op de gezichten staat af te lezen. En ik wens iedereen heel veel succes en een fijne toekomst. Een klein advies nog tot slot. Je komt met je paard en je gaat met je paard. Het is altijd hetzelfde paard. En ook wanneer het vandaag tegenvalt, wees je er bewust van dat dat paard niet verandert. Ook wanneer de plek misschien niet is de plek die je verwacht. Geniet er vooral van, hier en thuis. Dank u wel. Een groot applaus, Jan. Geweldige woorden.
En knoop deze in je oren. Dankjewel Jan. En dan gaan we toch weer snel verder met de orde van de dag. We gaan weer rustig rondstappen met deze groep. Ho, wacht even, binnen blijven, nog binnen blijven. Even nog binnen, kom. Even nog rond te stappen. Eén ronde nog, Harm. Dit was even een intermezzo. Ja? Normaal heb je altijd gelijk, Jan, Harm, maar nu moet je even luisteren naar mij. Ja, nee, klopt. Maar omdat Jan even het woord deed, en dit was even een extraatje. Jan wilde heel graag ook heel het woord doen met het Friese paard in de ring. En dat is volgens mij super geslaagd. We doen nog even een stapronde. De jury bekijkt ze nog even. En dan gaan we ze individueel keuren. En daarna gaan we zien wie er uit deze groep het felbegeerde predicaat gaat binnenhalen. Een zeer spannend moment. De paarden kunnen zo de baan gaan verlaten. En het is dan de bedoeling dat de eerste, we gaan het op catalogusvolgorde doen, de eerste richting de jury stapt. Het paard even opstelt voor de jury. De jury loopt er even omheen. Ze worden niet helemaal meer bekeken, maar we even nog een rondje om het paard heen. En daarna gaan we over in stap en draf. Maar wel even richting de jury stappen. En even kort opstellen. Even recht naar de jury toestappen vanuit de ingang. Recht naar de jury stappen vanuit de ingang. Eventjes opstellen. Supermarijn, als je hem daar even opstelt. Richting het hek stappen, geeft de jury aan. En dan mogen jullie 2 rondes draven. Nummer 171, Sandra van Markzaten. Sterpot dubbel A. Een kroonmerrie uit de combinatie Norbert keer Theeuwers. Fokker Hofstee uit Gorredijk. En de eigenaar is de familie van Westervoort uit Lippenhuizen. Nummer 171 draaft door de baan.
En dan mag 171 de baan verlaten. En een compliment aan u, hoe we de paarden zo kunnen presenteren. Geweldig, mooi en rust. We gaan straks zeker een rubriek krijgen, dan gaan we nog uit ons dak. Maar zo willen we het graag met de modelverklaring, zo rustig mogelijk. Geweldig. 174 stapt richting de jury. Vanuit de ingang graag recht richting de jury stappen. Bernau van de Herdershoeve. Sport AAA Kroonmerrie. De vader is Johannes, moeders vader is Stendert. Fokker-eigenaar F&J Herder uit Wijnjewoude. De merrie heeft een schofthoogte van 1,63. Nummer 174, Bernau van de Herdershoeve. Dat was de presentatie van nummer 174. Mag 186 binnenkomen. 186 mag binnenkomen. Wende van de Zunne. Kroon AAA-merrie. Uit de combinatie Alwin keer Beert. Gefokt door Johan Onderdijk uit Zwolle. En in eigendom van Rosanna Palermo uit Oude Meerdum. Deze merrie heeft een schofthoogte van 1,62 meter. Nummer 186. Dat was de presentatie van nummer 186. Nummer 187 staat opgesteld. Alieve S. van der Sprong. Een kroon AAA merrie.
met een schofthoogte van 1,67 meter. De vader is Beert, de moeder is Brent, moeders vader is Brent. De fokker is A. van Kempen, Elbersen uit Rijkenvoort. En de eigenaren zijn Fleur van Kempen en Elle van Kempen uit Rijkenvoort. Alieve S. van der Sprong, nummer 187, staat opgesteld. Nummer 190 staat opgesteld. Kristal Kroonsport AAA. Geboren op 18 mei 2016. Een schofthoogte van 1,63. De vader is Alwin, moeders vader is Tjalle. Fokker-eigenaar Staljede uit Vledder. Nummer 190. Nummer 192, Chiara SR, Kroonsport. 1,67 meter. De vader is Alwin, moeders vader is Duitsen. Fokker is Sjoerd Ruiter uit Nijbeets. En eigenaar is A. van der Pen uit West-Vleteren. Nummer 192.
De beweging was wat twijfelend bij deze merrie, dus die gaan we weer terugzien op de nakeuring. Daarom laten we hem ook niet langer draven. Gaan we terugzien op de nakeuring. Recht richting de jury stappen. 193. Nidia, een kroonmerrie uit de combinatie Dries keer Tjerk. D. Keunen uit Middenbeemster is de fokker van deze merrie. En deze merrie is 1,63 meter qua hoogte. En Carmen Fiederis uit Kirchen-Humbach is de eigenaresse. Nummer 193. En dan willen we graag nummer 194 binnen hebben. 194. Veerle SR. Kroonsport. Triple A. Torben keer Onne. 1,71 schofthoogte en gefokt en in eigendom van Sjoerd Ruiter uit Nijbeets. Nummer 194.
En inmiddels komt nummer 195 binnenstappen. Vrouwtje C. Een kroonmerrie uit de combinatie Norbert keer Anton. Gemeten op 1,61. De fokker is JMW Cent uit Netterden. En de eigenaar is JAM de Wit uit Heemskerk. Nummer 195 staat opgesteld voor de jury. En dan mag de groep weer terugkomen in de ring. Super. We hebben de hele groep weer binnenstappen. En nu mogen we straks best even klappen als een merrie voorlopig model wordt. En met de ereronde gaan we denk ik helemaal los. We doen deze groep, wordt besproken. Dan gaan we horen welke merries uit deze groep voorlopig model worden. Die modelmerries of voorlopige modelmerries gaan weer naar de vooropstelling. Dan keuren wij de volgende groep. Daar kijken we welke voorlopig model worden of definitief model worden. Dan laten we alle kerstverse voorlopige model of modelmerries weer in de ring komen met de eigenaren erbij. En dan zal de jury bekendmaken ook welke van deze paarden, of wie van deze paarden, doorgaat naar het 7 jaar en oudere kampioenschap. Dus we maken nu in deze groep wel bekend wie er voorlopig of definitief model wordt, maar nog niet bekend wie er doorgaat naar het kampioenschap 7 jaar en ouder. Dat doen we na de volgende groep, als de complete nieuwe groep voorlopige of definitieve modelmerries opgesteld staat. Volgens mij is de jury eruit en ik geef de microfoon aan de heer Piet Bergsma. Ja, dankjewel Dick. Modelverklaring is natuurlijk heel belangrijk. Dit is het hoogste predicaat wat je kunt halen op het exterieur. En dan wordt er even goed gekeken en ook even alles weer nagekeken. Het beenwerk hadden we vanmorgen goed bekeken. We kijken even of ze een C-lijn hebben, want dat is bij een modelmerrie niet geoorloofd. Paarden die hebben we nog een keer nagekeken op de stap en de draf. En ja, dan duurt het misschien wel iets lang, maar dit moet ook goed gebeuren, vinden wij.
Ik begin met nummer 171. Het hoofd zou iets edeler mogen zijn. Het exterieur is toereikend voor een modelmerrie. En de bewegingen waren ook toereikend voor een modelmerrie. Dus de merrie wordt model. En dan nummer 174. Wij vinden dat zulke paarden ook een toneel moeten hebben, want het zijn ook de betere paarden die we hier hebben vandaag. Maar dan moet het exterieur en de beweging toereikend zijn. En wij vonden eigenlijk dit paard in bouw iets te kort komen voor model. Dus vandaag geen model, wel een heel goed bewegend paard. Nummer 186. Een paard met een voldoende edel hoofd, ook een verticale hals, goede bovenlijn. Paard wat vanmorgen wat moeite had met de stap. We hebben hem in de groep weer zien stappen, de stap werd steeds beter. En in draf is hij met een heel goed achterbeen. Ook veel zweefmoment, wordt vandaag ook model. ...187. Ook een paard met een lange hals, goede bovenlijn. Zou een kruislenderpartij misschien ietsje sterker mogen zijn. Maar ook een paard wat heel hard beenwerk heeft, goed beenwerk, goede hoek erin. Stap en draf waren goed en veel zweefmomenten in die draf. Wordt vandaag ook model. Nummer 190. Paard met veel rastype. Zou in de bovenlijn iets sterker mogen zijn. Is wat sabelbenig daarin. Paard wat in stap heel ruim is. Ook heel veel buiging en ook heel veel lichaamsgebruik daarin heeft. Maar vanwege het beenwerk en de draf wordt hij vandaag geen model. En dan hadden we nummer 192. De bewegingen waren niet correct. Had wat moeite met de balans, dus die hebben we naar de nakeuring gestuurd. En dit is nummer 193. Ook een paard met een voldoende edelhoofd, ook veel rastype. Is wat strak in die bovenlijn en het kruis is iets afhellend. De stap was voldoende ruim, maar in draf zouden we wat meer souplesse willen zien voor een modelmerrie. Hele goede merrie, maar voor model moet hij meer souplesse in de draf hebben. Nummer 194, een paard ook met een hele verticale hals, edelhoofd, ietsje stijl in dat schouder. Een goede bovenlijn, het kruisje was wat hellend. De stap was heel ruim en ook goed door het lichaam gestapt. In draf miste hij wat de souplesse vandaag, dus vandaag ook geen model. Nummer 195, een paard met een edelhoofd, ook een lange hals die verticaal geplaatst is. Het bovenlijntje zou ietsje sterker mogen zijn, maar dat compenseert hij weer met veel ras en heel hard en goed gesteld beenwerk. Paard wat makkelijk stapt en ook heel goed draaft, goed achterbeentje erbij heeft, wordt vandaag model. Blije eigenaren en fokkers, gefeliciteerd en de volgende groep mag zijn opwachting gaan maken in de vooropstelling. We gaan even naar de vooropstelling met deze merrie. Straks worden jullie gehuldigd en mogen de eigenaren erbij komen. We gaan wel even genieten van een ereronde. Geef deze merries een applaus. Wat een geweldig applaus. En zo gaan we vanmiddag de hele middag door, denk ik. Het wordt alleen maar mooier. Deze merries wachten even in de vooropstelling of bij de auto of in de schaduw even ergens. Dan gaan we door met de volgende groep. 196, 197, 201, 204, 205, 206,
207 en 208 mogen de baan binnenkomen. Nogmaals, de volgende groep mag binnenkomen. 196, 197, 201, 204, 205, 206, 207 en 208. De volgende groep die een gooi gaat doen naar het modelpredicaat. Inmiddels 4 hebben we er. Nummer 171, 186, 187 en 195. Wie gaan we daar nog bij krijgen? Volgens mij heeft de ringmeester bijna de groep compleet. Dan mogen jullie in stap binnenkomen. Op catalogusvolgorde beginnende met 196 en eindigend met 208. En dan kunnen de deelnemers aan het kampioenschap Friese merries voor de sjees er rekening mee houden dat ze straks na deze huldiging van de nieuwe voorlopige en modelmelden aan de beurt zijn. En ik denk toch dat dat iets later gaat worden dan de geplande 2 uur. Zoals het nu lijkt, kan dat wel eens een kwartiertje, 20 minuten later gaan worden. Maar hou in ieder geval de ring even in de gaten. We gaan na deze presentatie, deze individuele presentatie en uitslag, de andere modelmerries er weer bij halen en gaan we ze huldigen met daarbij de eigenaren. Dus eigenaren van de modelmerries, hou u gereed straks om in de baan te komen. Ik weet niet of ik het net heb omgeroepen, maar in ieder geval de fokkers en eigenaren straks van de nieuwe modelmerries, die willen we bij de paarden hebben. Dus bij de huldiging van de nieuwe modellen willen we de fokkers en de eigenaren hebben. Als zij er zijn. ...196 komt richting de jury stappen. Wens van het Surgeroord. Een kroon triple A-merrie. De vader is Alke, moedervader is Jasper. Een schofthoogte van 1,61 meter. Fokker-eigenaar R. Alkema uit Zurich, Friesland. Nummer 196 staat opgesteld. Alke keer Jasper.
Dat was de presentatie van nummer 196. Dan krijgen we nummer 197 in de baan. Ellie van Erberveld. Een kroonmerrie uit de combinatie Bartele keer Beert. De fokker is B. Veldhuizen uit Putten. En de eigenaar is J.J.A. Vrolijk uit Ommeren. Nummer 197 staat opgesteld. Bartele keer Beert. Dat was de presentatie van nummer 197. Dan krijgen we 201. Jussie C. Kroon Sport Triple A. Hessel keer Beert. De fokker is JMW Cent uit Netterden. En de eigenaar is IR Pen uit Heelweg. Nummer 201 staat voor de jury opgesteld. Hessel keer Beert. ...204
Koba van de Hanebos, kroon AAA. De vader is Johannes, de moedersvader is Norbert. Fokker-eigenaar JMJ Wiersma Bos uit Nieuwebrug. Nummer 204, Johannes keer Norbert. ...205 komt binnenstappen. Berber van de Brabantshof. Een kroonmerrie uit de combinatie Johannes keer Norbert. De fokker JGT Vernooy uit Beuzegem. En de eigenaar is Arnold Thomassen uit Lunteren. Nummer 205, Berber van de Brabantshof. Amarins van Lapinenburg, een kroon AAA-merrie. Uit de combinatie Johannes maal Maurus. Een merrie die gemeten is op 1,63 meter. Fokker-eigenaar JJ H-boot en JPW boot uit Hillegom. Amarins van Lapinenburg, 206 staat opgesteld voor de jury.
En inmiddels komt nummer 207 binnenstappen. Amber RS van Top en Twel. Een kroonmerrie uit de combinatie Alwin keer Brandes. Fokker-eigenaar R. Schra en A. Winia uit Oppenhuizen. Nummer 207 staat opgesteld voor de jury. Nog één na deze en dan gaan we weer rondstappen. ...207 mag stoppen. 207 mag stoppen. U mag stoppen en na de nakeuring... Op dit moment zien we een kleine onregelmatigheid en willen we absoluut niet doordraven... 208 komt binnenstappen. Amalia van de Heemstede. Een kroon triple A-merrie. Geboren op 29 april 2016. Gemeten op 1,62 meter. De vader van deze merrie is Johannes en moedersvader is Norbert. Een fokker-eigenaar J.G. Peek Lanser uit Houten. Nummer 208 staat opgesteld. En hierna krijgen we de groep weer compleet. Dankjewel. En dan krijgen we de groep weer compleet binnen. Nummer 196 tot en met 208. En de nummers 171, 86, 87 en 195 kunnen zich alvast in de vooropstelling gereed gaan maken. Als we hier de modellen uit hebben, dan gaan we die erbij voegen. En dan willen we graag de fokkers en de eigenaren van de paarden in de baan voor de huldiging van de nieuwe modelmerries. 196 is inmiddels binnen, 197 hebben we
201 is binnen. 204 is binnen. 205 is binnen. 206 en 207. De jury is eruit. En dan geef ik de microfoon aan de heer Piet Bergsma. Ja, dankjewel. Weer een mooie groep paarden. Een hele goede groep paarden. Ik begin met nummer 196. Een paard met veel ras. Edelhoofd, sterke bovenlijn. Goed stappend en goed dravend. Wordt model vandaag. Nummer 197, ook een paard met een edelhoofd, iets horizontale hals, ietsje stijl in het schouder, sterke bovenlijn, kruis zou iets meer lengte mogen hebben. In stap vonden we hem iets aan de korte kant. Vanmorgen liet hij een hele goede draf zien, maar de stap compenseert vandaag de draf niet. Dus geen model vandaag. Nummer 201, een paard met veel rastype, een lange hals die goed geplaatst is. De bovenlijn zou ietsje sterker kunnen zijn. Kruis is voldoende van lengte. Paard wat heel makkelijk royaal stapt, goed door zijn lijf stapt. In draf hebben we vanmorgen, was hij in de eerste presentatie iets beter, iets flitsender in het achterbeen. Paarden worden ook wat moe, het weer wordt wat warmer, maakt het een beetje spannend. Maar hij wordt een model vandaag. Nummer 204, een paard wat de wereld in kijkt. Heeft een lange hals die verticaal geplaatst is. Goede schouderligging, sterke bovenlijn, kruis is voldoende van lengte. Paard wat ook makkelijk stapt en een heel goed achterbeen heeft in de draf. Wordt ook model vandaag. Nummer 205. Paard met heel veel rastype, een edelhoofd, lange hals, goede schouderligging, sterke bovenlijn. Paard met heel hard en droog beenwerk. De stap zou iets royaler kunnen, maar in draf is hij opwaarts. Goed achterbeengebruik wordt ook model vandaag. Nummer 206. Ook een paard met een voldoende edelhoofd, heel veel rastype, veel behang. Een verticale hals, goede schouderligging. Sterke bovenlijn, kruisjes ietsje hellend. Paard wat makkelijk stapt, ook ruim stapt, maar vanmorgen in zijn presentatie ook enorm best draafde. Heel goed achterbeen, veel zweefmoment. Vandaar dat hij ook model wordt vandaag. Dan hebben we nu nummer 208. Paard ook voldoende edel in zijn hoofd, een lange verticale hals. Sterke bovenlijn, een exterieur waar je u tegen zegt en bewegingen waar je u tegen zegt. Paard wordt model vandaag. Dankjewel Piet voor deze geweldige collectie. We gaan even een ereronde maken met deze merries en jullie kunnen in de baan blijven. Een ereronde met een geweldig applaus. De nieuwe modelmerries 2023. Oké, dan gaan we even de baan verlaten. We moeten even de ring iets groter maken, omdat we de hele groep compleet krijgen. We gaan even de baan verlaten. En dan mogen zo de eigenaren en de fokkers zich alvast gereed houden om zo in de baan bij deze nieuwe modellen te komen.
Ja, muziekje mag er wel even iets harder onder. Nou, wij moeten toch niks meer, alleen de buurtpalen aanwijzen. Je hoeft toch wel eens een keer nieuw moeten, want dit wordt toch wel, dat moet je, gaat nu toch wel wat draaien en moet allemaal rood gezet maken. Ik heb de verkeerde versie meegenomen. Ik heb toch een beetje MFP gekregen. Die had ik weer in de tasje moeten doen. Deze vind ik goed stap. Als je niet te dichtbij gaat staan, dan zie je het allemaal. Hij zit niet met de livestream. Ja, langzaam gaan we er een beetje een feestje van maken. We komen binnenstappen met de nieuwe modelmerries. Jullie mogen binnenkomen. Nummer 171 voorop. Daarachter 186, 187 en 195 uit de eerste groep. En uit de tweede groep 196, 201, 204, 205, 206 en 208. Komt u binnen en ook de eigenaren en de fokkers van deze paarden wilt u in de baan komen. En dan gaan we zo meteen opstellen, dus we gaan meteen opstellen. En net hebben we gevraagd om straks om stil te zijn. Maar straks gaan we bij de ereronde gaan we los. Want dit is wel een heel bijzonder moment. De kersverse modelmerries die binnenkomen stappen. Even doorstappen tot aan ringmeester Harm van der Meulen. Die stelt u op. Graag de eigenaren en fokkers als ze aanwezig zijn in de baan. Eigenaren en fokkers graag nu in de baan. We liggen wat achter op het programma. En we willen zeker niet gaan drijven, maar komt u de baan binnen. Eigenaarsfokkers van deze prachtige merries, komt u in de baan. En neem plaats bij uw merrie. Inmiddels staan ze allemaal opgesteld. Eigenaren, komt u bij uw paard. En of fokker. Zoek uw paard op, zoek het juiste nummer op. Ga wel bij het juiste paard staan, altijd wel heel makkelijk.
Een geweldig moment altijd. Eén van de mooiste momenten. Ja, elk moment is op de centrale keuring mooi. Maar dit is wel altijd een speciaal moment. Het hoogste predicaat wat haalbaar is. Model. Een uniek moment. Fokkers, eigenaren, nogmaals van harte gefeliciteerd. Even een verzoek aan degene die de drone bedient. Niet boven de paden, een eindje afstand houden. Het verloopt allemaal perfect en we willen absoluut geen ongevallen hebben, geen ongelukken hebben. Dus de drone graag weg bij de baan. Drone bij de baan weg. Of hoger, maar niet dicht bij de paden. Geweldig. Ja, en de familie Cent die moet van de ene modelmerrie naar de andere modelmerrie lopen. Dus dat is ook heel bijzonder. Twee modelmerries gefokt en vandaag hier staande. Geweldig. We hebben de groep compleet, we hebben de eigenaren erbij staan. Volgens mij gaan we ze nog even feliciteren. U mag zo ook midden in de baan even genieten van uw merrie. Ja, even bij de partytent zo gaan staan. Maar jullie moeten nog niet weglaten, want de felicitaties zijn nog niet... Als eigenaar blijft u nog even bij de merrie staan. Blijft u nog even bij de merrie staan. Eigenaren graag blij. De merries blijven even en fokkers. Nee, dat dacht ik niet. Jij gaat lopen. Even allemaal bij de merries blijven. Zowel de eigenaren als de fokkers. Blijf even bij uw merrie staan. En als u wilt, mag u straks midden in de baan gaan staan en gaan we genieten van een geweldige ereronde. Geweldige plaatjes worden er gemaakt. Als u wil, mag u midden in de baan gaan staan. Als u wil, mag u ook naar de zijlijn gaan. Maar we gaan genieten van een ereronde zo. We wachten nog even totdat de laatste felicitaties zijn uitgedeeld. En anders komt u even gezellig in het midden staan en genieten van uw prachtige fokproduct of eigendom. Kom rustig in het midden. Daar staan we veilig, hopen we. We zijn bijna rond met de felicitaties. We willen wel door met het programma. We gaan zo genieten met een geweldig stuk muziek eronder. Maar we wachten even tot de eigenaren en fokkers hier in het midden deel hebben genomen. Meneer Cent loopt trots hier naar het midden. 2 fokproducten van hem
model verklaard vandaag. Maar ik denk dat iedereen trots is. En hier mag je ook trots op zijn. Geweldig. Kom in het midden. En we gaan een geweldig stuk muziek eronder gooien. En u mag nu losgaan. Genieten van deze prachtige modelmerries. Ga allemaal staan, want we verdienen deze merries. En als het goed is, gaat Henk Dijkstra op zijn luchtgitaar spelen. Geef deze merries een staande ovatie. Geweldig. Geweldig. En ook op te zien, er wordt af en toe een traantje weggeprinkt. En dat moet ook. Het Friese paard is één stuk emotie. Geweldige presentatie van deze merries. Alleen, ik geef het woord nog even aan... Piet Bergsma, Piet die staat Bergsma. hier al en die krijgt mijn microfoon, Dick, als je het goed vindt. Ja, dankjewel. We hebben van deze groep 5 paarden aangewezen voor de kampioenskeuring. Dat is nummer 171, 204, 205, 208 en 201. Dankjewel, door het volle enthousiasme zouden dat we dat bijna vergeten. Deze merries doen in eerste instantie mee aan het kampioenschap 7 jaar en oudere merries. Nog even voor de duidelijkheid, door alle consternatie en vele blijdschappen. We komen er nog terug, zien we straks voor het kampioenschap 7 jaar en ouder. 171, 196, 201, 204, 205 en 208. We gaan even heel snel de baan klaarmaken voor het grote middagprogramma. We gaan zo genieten van de paarden voor de chase en daarbij geef ik het woord aan Henk Dijkstra.
Goed, dames en heren, met uiteraard een groot compliment aan de V2, mensen van V2 Consultancy die hier de afgelopen dagen keihard werken om alles op tijd klaar te hebben, op te bouwen en ook, zoals u net zag, weer af te breken. Mag ik u het volgende onderdeel aankondigen? Het kampioenschap van de merries voor de sjees, de laatste jaren uitgegroeid tot een van de hoogtepunten van de centrale keuring. Voorheen heette dat officieel kampioenschap voor de fokmerries. Dan moesten die merries ook beslist een levend veulen hebben gebracht. Tegenwoordig hanteren we daarin wat soepeler regels. En dat zorgt vandaag voor een mooie deelname van 8 merries voor de sjees in de authentieke aanspanning, waar we hier met elkaar als rijders van Friese tuigpaarden natuurlijk ontzettend trots op zijn. We verbinden de cultuur van de kostuums, van de sjeezen en de Friese paarden. Nou, kan je het je nog mooier en beter voorstellen. Nog altijd de slogan van de vereniging Het Friese Tuigpaard. Graag gezien en veel gevraagd. En zeker vandaag is dat van toepassing. En we rekenen natuurlijk straks op een spannende strijd met veel enthousiasme vanaf de zijkant. En we gaan eens kijken wie hier straks gekroond gaat worden tot kampioen 2023 bij deze merries. Natuurlijk straks door Friesland het kampioenschap van de stamboekhengsten voor de sjees. Ook een publiekstrekker van formaat. En we hopen natuurlijk dat de paarden hier vandaag ook hun beste beentje voor brengen. En in dit geval presenteer ik u Suzanne, model sport. De vader is Norbert uit een wikkenmoeder, Fokker M. Rijnsma Terpstra in Huis, in eigendom bij Lammert de Boer in Terschelling. Rijder Hendrik Eppinga met wagen nummer 91. Dan 85, Linda Wester. Zij rijdt Anneke van Hovenier-Wester, een stermerrie van Pier uit een Ulkemoeder, gefokt door Gooitsen en Linda Wester. Albert Lux. Wagen nummer 21, Cecilia von Greifenstolz, Kroonsport AAA, de Bartele keer Beert. Fokkereigenaar Ralf Reinhardt in Brussow in Duitsland. Hij heeft een record, denk ik, gevestigd waar het gaat over het verkleden. Zo net hier nog in het wit met een modelmerrie aan de hand. Nu in het Friese kostuum zoals het hoort. Hij presenteert Berber uit Amen, een kroon dubbel A-merrie van de hengst Tjalle uit een Oegemoeder. Gefokt door Annie Berkepies en in eigendom bij de dames Berkepies en Emmens in Nooit Gedacht. En hij rijdt met 166 aan de sjees. 151 Zalenvisser met Meino 2 van de Homar van de hengst Tjalle uit de Nikelemoeder Fokker W. de Vries in Oostermeer. In eigendom bij de familie Okkema en familie Visser. Gereden zoals gezegd door Zalenvisser. Ook kort geleden hier nog in de piste aan de hand. Een supersportmerrie Bernau van de Herdershoeve. Sport AAA met Age Okkema met nummer 98 aan de sjees. De Johannes keer Yildau in eigendom en gefokt door F. en J. Herder in Wijnjewoude. Jelle van der Weijden met Maaie Blomke van stal Redia. Jesse en hij rijdt met wagen nummer 304, Jelle van der Weijden. En dan nog uiteraard Fokelien T.J. met Harm Hamstra in de sjees met 416. Een Meeuwis keer Tjalle, Fokkertje Jongsma in Borenbergen en in eigendom bij Stefanie Dietrich in Mainzerhagen. En onze 3 hoofdige jury in dit geval, de 3 dames, Jenny Veenstra, Jolanda Slootjes en Esther Reen. En omdat het een kampioenschap betreft, gaan deze dames alle 3 de aanspanningen inspecteren. Wat een prachtig en imponerend gezicht, dames en heren. Die schitterend onderhouden en beschilderde sjeezen. Die hele fraaie kostuums.
Zowel bij de dames als de heren refererend aan de periode 1850-1860. En de heren rijden in zomertenue en dat betekent dat ze het jasje hebben thuisgelaten. En daar kunt u zich iets bij voorstellen, neem ik aan, gezien de temperatuur. Nog altijd hoog gewaardeerd op alle concoursen zoals we die in Nederland kennen. Zoals het seizoen aanvangt in april, op Koningsdag in De Bilt. En dat loopt zo'n beetje tot eind september. Waar we nog een keer in Workum op de straatstenen ook gaan genieten van die Friese tuigpaarden. Tezamen met de Heknies en de Bovenlandse tuigpaarden. Die daar ook hun beste beentje gaan voorzetten. Een prachtig vol veld, 8 combinaties, gerenommeerde rijders die weten waar het om draait. 1 dame en 7 heren, dat wordt vast een bloedstollende strijd. Paarden in topvorm, gaat u er maar eens even lekker voor zitten en geniet u maar eens even mee als ze zo dadelijk van onze ringmeester Pieter Landheer het sein tot afrijden zullen ontvangen. En dan brandt de strijd in volle hevigheid los. En u mag zich gerust laten horen als u daar behoefte aan heeft. Dat verhoogt alleen maar de strijd en de spanning. Ze was al kampioen. Zal ze dat kunststukje herhalen? Suzanne. De concurrentie is zwaar. En geef elkaar de ruimte. Het veld is groot genoeg. Wat een kwaliteit in de baan. Wat een beweging ook. We zien heel graag een mooi front, de oortjes erop. Een mooi tempo waarin het paard de gelegenheid krijgt om zijn talent ten volle tentoon te spreiden. De oortjes erop, een mooi voorbeen met veel actie en een sterk ondertredend achterbeen. Dat is eigenlijk waar het om draait. En onze ringmeester begeeft zich naar de ingang en licht zijn hoed. En rijders, let u op, met Hendrik Eppinga aan het hoofd gaan wij van hand veranderen. En de dames Slootjes en Reen druk bezig om de paard op de juiste volgorde te krijgen. En mocht dat niet lukken, dan is daar altijd nog het verlossende woord van arbiter Jenny Veenstra. De strijd is fel. De dames en de heren geven alles wat ze in huis hebben om die paarden optimaal te showen. Kijk, kijk, wat een prachtig optreden van deze topmerries van ons stamboek hier op de centrale keuring. Genieten met een grote G. Opstellen 166, 21, 91, 304, 98, 416, 151 en 85. Ik herhaal, 166, 21, 91, 304, 98, 416, 151, 85.
166, 21, dan 91, 304 en 98. Allemaal toppers in spe. Maar er kan uiteindelijk maar eentje met de zege straks aan de haal gaan, dames en heren. Ja, en Harm Hamstra heeft het zwit in de hoed. De strijd is uiteraard nog niet gestreden, dames en heren. We gaan genieten van een heerlijk toetje tussen de eerste 5 geplaatsten. En dat is tot en met Age Okkema gaan we de finale rijden van het kampioenschap 2023. Nou, bent u er klaar voor? Kijk ze. Wat een kwaliteit en wat een kleine verschillen. En wat een showpaarden. Fantastisch toch? Razend veel spanning in de baan, maar zeker ook buiten de piste. En let op de ringmeester Jelmer Jardon. De beslissende fase is aangebroken. Van hand veranderd. Over de diagonaal. Kijk die paarden eens showen. Wat een stopverrichtingen. En dan zeggen ze dat die merries nooit tegen die hengsten opkijken. En op kunnen. Nou, hier is het bewijs. Wordt het Albert Lux of wordt het Jelmer Jardon of Hendrik Eppinga of Jelle van der Weijden of Age Okkema. Kom op, heren. Het gaat erom. Wat een machtige ontknoping. En hij rijdt voorop en hij wint, Albert Lux. En dan Jelmer Jardon. Dan Hendrik Eppinga, Jelle van der Weijden en tenslotte Age Okkema. Wat een fantastisch spektakel. Wat een fantastisch schouwspel, heren. Wat een fantastische finale. Allemaal, stuk voor stuk. Hartstikke bedankt voor jullie spannende strijd. En dan geef ik natuurlijk... Oh ja, die krijgt toestemming van onze ringmeester om de piste te verlaten. Goed, de uitslag is bekend. De huldiging, daar wachten we nog even mee. Dat is later vanmiddag na de winnaar van de competitie. En voor deze uitslag geef ik met alle genoegen het woord aan jurylid Esther Reen om de uitslag even toe te lichten. Esther, jij hebt net zo genoten als ik, denk ik. Ik wou het net aan jou vragen, Henk. Heb je ook zo genoten zoals wij? Wat een mooie strijd. En dan zie je maar weer zoveel fokmerries hier in de baan. En dan laat je de 5 overrijden van de 8. Dat zegt ook genoeg over de kwaliteit. Want ze waren erg aan elkaar gewaagd. En vooral tussen nummer 1 en 2 was het echt af en toe even stuivertje wisselen. We hebben uiteindelijk toch gekozen voor nummer 21. Want zij is net even iets scherper in het achterbeen. Heeft een heel mooi front. Maar de nummer 2 doet niet veel onder van de nummer 1. Jelmer heeft hem ook heel mooi gereden, rustig gedragen. Werd daardoor een tikkeltje traag in het achterbeen, maar wel heel mooi op eigen benen gereden. Eigenaren, gefeliciteerd. Dankjewel, Esther. Dankjewel, Esther Reen. Samen met Jolanda Slootjes en Jenny Veenstra verantwoordelijk voor de uitslag in deze echt klasse kampioensoverkamping. En
Ja, dan moet ik toch eventjes bij Albert Lux kijken, want ik denk dat de spanning er nu wel een klein beetje af is, Albert. Ja, jij had natuurlijk in de finale ook een ideale startpositie. Want ja, als je bovenaan staat, dan kan je maar één kant meer op. En jij begon aanvankelijk op plek 2. Had je in de gaten dat het zo dicht bij elkaar lag? Ik zag Jelmer in mijn ooghoek en die was ook heel goed. Ik denk, het is alles of niks. En het is gelukt. Deze fantastische merrie. Nou, het is een compliment meer dan waar. En het is je van harte gegund. Gefeliciteerd. Dankjewel. En dan moet ik toch ook nog even bij de man die het klassement aanvankelijk aanvoerde en eigenlijk een record heeft gevestigd waar het gaat over omkleden. Ja, Jelmer, jij bent wel eens in zo'n situatie geweest ook. Dat je in de wedstrijd, je wordt tweede, derde binnengeroepen en dan heb je nog kans om eerste te worden. Nu kon je eigenlijk alleen maar verliezen, bij wijze van spreken. Hoe heb je dat zelf gevoeld? Ja, daar was ik helemaal niet mee bezig. Ik denk dat ik hier een topmerrie voor elkaar heb. Liep vanochtend fantastisch in de individuele presentatie. Werd net niet uitgenodigd. Maar ik denk dat een topmerrie is zijn tweede koers. Ja, paard laat heel veel mooie dingen zien. Dus ik ben heel blij met deze plek. Gefeliciteerd en uitermate sportief opgevat. En applaus natuurlijk ook voor de overige finalisten. En wij hebben natuurlijk allemaal genoten van deze kampioenstrijd. De huldiging vindt straks later plaats. Dan komt Albert Luik terug met zijn kampioen voor de Sjees. En die wordt tegelijk gehuldigd met de eindwinnaar van de competitierubriek van 2023. En dat zal later vanmiddag plaatsvinden. Ik zou zeggen, firma Koopmans, nou hebben jullie Status Quo al laten horen. Dus ik verwacht wel een soort gelijk muziekje. Hierna gaan we door met het kampioenschap. Driejarige merries, dus driejarige merries alvast gereed houden voor het kampioenschap. 86, 94, 96, 101, 109, 110, 112, 114, 115, 131, 134, 137. Maar we gaan zeker nog genieten van deze eerronde, Henk. Doet u nog even mee, dames en heren. En ik zou zeggen, geef Albert Lux de hulde die hij verdient. Cecilia von Greifenstolz. Berber uit Amen, Suzanne. Maaie Blomke van Stalredia. Mijnau 2 van de Homar. En Anneke van Hovenier-Wester, daar komen ze. Friese duigpaarden in topvorm. Dank aan de jury, dank voor uw enthousiasme. En dan geef ik met alle genoegen het woord weer aan mijn collega en vriend Dick Brummel. Dankjewel, Henk. Geweldig was dit om weer te zien. We hebben de stemming erin en die gaan we ook zo doorzetten natuurlijk. We moeten dit nog 3 uur volhouden en dat gaat lukken, denk ik. We gaan zo naar de kampioenskeuring. Driejarige merries en dat wordt natuurlijk ook weer een spektakel. De driejarige merries willen we graag naar de vooropstelling. En dat zijn de nummers 86, 94, 96, 101, 109, 110, 112, 114, 115, 131, 134 en 137. Allemaal merries die gisteren voorlopig kroon zijn verklaard. En die gaan we vanmiddag... Driejarige, ja? Ik ben ook met een driejarige bezig, Greetje. Rustig blijven, niet zenuwachtig, Greetje. We hebben de groep volgens mij al gedeeltelijk klaarstaan onder de bomen. Lekker in de schaduw, want de temperatuur loopt al een beetje op. Niet alleen door de temperatuur, ook maar door de spanning en de gezelligheid.
De jury is inmiddels binnen. Jan Hellings, Corrie Terpstra en Sabine Zwaga gaan deze kampioenskeuring doen. Kampioenskeuring 3-jarige merries. Merries die gisteren in de baan zijn geweest. En voorlopig kroon zijn geworden. Volgens mij ook eentje kroon. Definitief kroon. Nummer 137. En de andere voorlopig kroon. Dat houdt in dat ze nog een test moeten gaan doen. En daar voldoende punten voor moeten halen. En dan hebben zij ook het definitieve kroonschap binnen. Wij laten zo de groep 3-jarige merries binnenkomen in stap. We stappen een ronde, als ik het goed heb. Ik kijk even naar de jury. Een ronde stappen en daarna gaan we ze individueel keuren. Laten we de groep weer helemaal compleet binnenkomen. Dan krijgen we een korte toelichting van de voorzitter van de jury. En dan zal de jury bekendmaken wie de kampioen wordt en wie de reservekampioen wordt. En deze twee gaan vanmiddag ook weer meedoen voor het algeheel dagkampioenschap. En daar komen ze al binnenstappen. De 3-jarige merries. Wie wordt er kampioen? Wie wordt er reservekampioen? Centrale keuring 2023 hier in Harig. Een geweldige groep merries. Zoals ik al aangaf, gisteren allemaal voorlopig kroon geworden. En de laatste definitief kroon al. Een hele mooie collectie. Als ik het goed heb geteld, hebben we er inmiddels 12 in de baan. We stappen 1 keer rond. En daarna gaan we op catalogusvolgorde 1 voor 1 ronddraven. 1 volle ronde in draf. En zo schuiven we van de een naar de ander. De groep verlaat de baan in stap. En dan krijgen we als eerste in de baan nummer 86 Memory K. Een voorlopige kroonmerrie uit de combinatie Ime keer Uldrik. En de fokker-eigenaar is zij Kamstra uit Oudwoude. Nummer 86 Memory K. Ime keer Uldrik. Gaan we zo als eerste in de baan zien draven. Als u recht naar de jury wil komen stappen, recht naar de jury wil komen stappen.
Even als u de baan binnenkomt, rechts naar de jury stappen. Heel kort opstellen. Memrika Ime Mal Ulrik van Kamstra uit Oudwoude gaat beginnen aan haar drafronde. En dan mag inmiddels de volgende zo bij de ingang komen. We willen graag wel doorwerken, graag doorwerken. We willen niet gaan zitten jagen, maar we willen het tempo er wel in houden. De volgende mag alvast de baan inkomen. Graag klaarstaan voor de baan. Nummer 94, Mokkeltje van de Merksken. Een voorlopige kroonmerrie uit de combinatie Ulbrand keer Fokker en eigenaar is Age Okkema uit Siegerswoude. Nummer 94 staat opgesteld. Ja, ik zal het even doen. 14 jaar en dat al doen. Volgens mij de jongste voorbrenger vandaag, Jimte. En dat verdient ook wel een applaus. Dankjewel voor de presentatie van nummer 94. Nummer 96 mag binnenkomen. Margje STM, voorlopige kroonmerrie uit de combinatie Minne keer Lodewijk. Fokker is J. Middag Lochtenberg uit Liederholthuis en de eigenaar is Zomerstaten BV uit Mijnserenland. Nummer 96.
Margje STM nummer 96, Menneke Lodewijk. Krijgen we nummer 101 binnen. Mrs. Boszorg. Een voorlopige kroonmerit combinatie Menneke Tjalle. Fokker Stoeterij Boszorg uit Sint-Antonius. En de eigendom van de familie Van Doren uit Schiedam. ...109 Olga van de Bokkenfarm. Een voorlopige kroonmerrie uit de combinatie Johannes Maalbeert. Een fokker-eigenaar Cor en Nel Beentjes uit Heilo. Nummer 109 staat voor de jury opgesteld. Olga van de Bokkenfarm.
Nummer 110 komt binnenstappen, Nomi van Dulven. Een voorlopige kroonmerrie uit de combinatie Tiede keer Tjalke. De fokker is WPH van Tilborg, Borg uit Wijk en Aalburg. En de eigenaar is stoetrijgaloper uit Berkel en Rodenrijs. Nummer 110 staat opgesteld. Dan komt nummer 12 binnenstappen, Manna van Hilpen. Een voorlopige kroonmerrie uit de combinatie Pier keer Onne. Fokker-eigenaar De Vries uit Hindelopen. 112 Manna van Hilpen, Pier keer Onne. Staat opgesteld voor de jury. ...114 stelt zich inmiddels op voor de jury. Meisje van Dulven. Een voorlopige kroonmerrie uit de combinatie Julius keer Gjalt. Fokker en eigenaar is WPH van Tilborg uit Wijk en Aalburg. Nummer 114, Meisje van Dulven, Julius keer Gjalt.
Krijgen we nummer 115. Bert van Pankoeken. Een voorlopige kroonmerrie uit de combinatie Tiede keer Johannes. Fokker O. Leijendekker uit Witmarsum. En de eigenaar is F.N. Wolswinkel uit Vlieland. Noah van Gorsveld. En voorlopige kroonmerrie de combinatie Tiemen keer Beert. 131 komt richting de jury stappen. Fokker is F.H. ten Bredeler uit Hengevelde. En ook de eigenaar is P.J.M. ten Bredeler uit Hengevelde. Nummer 131. Noah van Gorsveld. Tiemen keer Beert.
134 Merte T. Maurits Keerbeert van WA Tonen het Alem. ...134 was dat. Dan gaan we naar 137. Meeltje van der Luts. ...137 Meeltje van der Luts. Ster triple A. Kroon. De vader is Teun en de moeders vader is Hessel. Fokker is J.W. de Boer het Heidenschip. Fokker, J.W. de Boer uit Heidenskip en de eigenaren zijn J.W. de Boer en E.M. van der Woude uit het Heidenskip. Nummer 137. Meeltje van der Luts. Teun keer Hessel. Dat was de presentatie van de laatste uit deze groep. En dan willen we ze allemaal graag weer in stap binnen hebben. Allemaal graag in stap. Komt u maar. De hele groep compleet weer in stap binnen. 96, 94, 86, 94, 96, 101, 109, 110, 112, 114, 115, 131, 134 en 137. Een grote collectie, 3-jarige, voorlopige en 1 kroonmerrie. Maar er kunnen er maar 2 overblijven voor het kampioenschap. De een zal kampioen worden, de ander zal reservekampioen worden. En wie worden dat van deze 12? Er zullen er dus zo 10 de baan verlaten en er zullen er 2 overblijven. En die kampioen en reservekampioen, die zullen wij vanmiddag ook weer terugzien voor het algeheel dagkampioenschap. Maar we gaan eerst afwachten welke 2 nummers er overblijven uit deze rubriek. Daarbij ga ik zo de microfoon overhandigen aan de jury en die zullen dat gaan omroepen. Ik geef de microfoon aan de heer Jan Hellings. Ja, dankjewel.
De kampioenschap 3-jarige merries. Het zijn allemaal merries die gisteren voorlopig kroon zijn geworden. Dus veel kwaliteit hier aanwezig. De verschillen zijn heel klein. Dus we willen toch hier en daar, moeten we toch de accenten leggen. Ik ga ze even allemaal langslopen en dan kort beschrijven en dan de kampioen, de reservekampioen bekendmaken. Nummer 86 loopt voorop. Een modern gebouwde merrie, goede romprichting, goed stappend, ook in een draf, heel makkelijk schakelend. Dus goede presentatie. Dan nummer 94, een heel sierlijke belijnde merrie, goed rastype, ook voldoende bewegingen. De 96, ook een sterk paard, makkelijk stappend, goed dravend. De 94, heel sterk gebouwd, ook een functionele bouw, goede stap erin, heel krachtig in een draf. Dan hebben we 109, ook een hele rassige merrie, modern gebouwd, hoogbenig. Voldoende stappend en ook heel ruim dravend, met goed achterbeen. De 110, een correct gebouwde merrie, met een goed beenwerk, ook in de stap goed lichaamsgebruik en die ook goed draaft. De 112, een grootramige merrie, heel makkelijk stappend, ook ruim dravend, ietsjes te traag achterbeen. De 114, een goed gebouwde merrie, goede stap erin, veel achterbeen gebruiken in de draf, met goede balans. Dan de 115, een degelijk gebouwde merrie, die ook taktmatig stapt en veel houding heeft in de draf. De 131, een merrie met royale voorhand, luxe opdruk. Ook goede stap erin, met krachtige draf. Dan de 134, ook een langgelijnde merrie met goed rastype, actieve stap. Ook een draf met een sterk achterbeengebruik, goede balans. Dan hebben we de 137, een sterk gebouwd paard. Met goede stap en ook ruime, krachtige draf. Ja, de commentaar is allemaal vrij positief, maar de kwaliteit is heel hoog. De verschillen zijn heel klein. We hebben daar een keuze in gemaakt. Voor ons, ik ga eerst beginnen met de reservekampioen. Een paard dat heel goed gebouwd is, goed in het rastype staat, ook sterk van achteruit beweegt. En dat is paard nummer 134. Dan een paard dat kampioen wordt vandaag. Het is een heel compleet paard. Heel sterk gebouwd, heel functioneel bewegend. Goede stap erin, heel makkelijk dravend. Heeft geen snelheid nodig, kan makkelijk schakelen. Vindt heel makkelijk de balans. Dat is voor ons vandaag nummer 101. Eigenaar, gefeliciteerd. Ook aan de andere merries bedankt voor de presentatie. Het zijn allemaal voorlopige kroonmerries, dus dank voor de presentatie. Dankjewel Jan voor de uitleg van deze groep. ...134 reservekampioen en 101 kampioen. Jullie mogen opstellen en ook graag even de eigenaren bij de paarden. ...101 Mrs. Boszorg, Menne keer Tjalle, gefokt bij Stoeterij Boszorg Sint Antonius. En de eigenaren zijn de familie van Doren uit Schiedam. En die willen we ook graag even bij het paard hebben. Ze zijn in aantocht. Dan hebben we daarnaast 134 staan. Mirtete, de voorlopige kroonmerrie uit de combinatie Maurits keer Beert, fokker-eigenaar. De familie W.A. Tonen uit Alem.
101, kampioen 134, reservekampioen. En dan gaan we zo over naar de presentatie van de modelmerries. Maar we wachten natuurlijk even dit moment af. Even natuurlijk het mooie fotomoment en dan gaat weer even het dak eraf en muziek eronder. En deze twee merries zien we natuurlijk vanmiddag terug voor het algeheel dagkampioenschap. Daar gaan we. Kampioen nummer 101, reservekampioen 134. Ja, dames en heren, dan gaan we zo dadelijk naar de presentatie van de modelmerries. Ieder jaar weer een feest op deze centrale keuring. Hebben ook deze de keer modelmerries. hebben ook dit jaar weer een prachtige collectie die hier zo dadelijk zijn opwachting gaat maken. En collega Dick Brummel en ik die zullen dat samen proberen tot een goed einde te brengen. En we gaan er extra voor zitten, want het zijn in de meeste gevallen oude bekenden met imponerende prestaties. Soms in de sport, soms in de fokkerij. U gaat het zien en wij gaan het natuurlijk meebeleven. Wij laten de modelmerries niet in de groep binnenkomen. We laten de modelmerries 1 voor 1 op catalogus volgen richting de jury stappen. Ze worden aan de jury voorgesteld en daarna gaan ze op hun eigen wijze de ronde doen. Dat kan zijn aan de hand en in de lange lijnen. En voor uitzondering hebben we dit jaar er 2. Die 1 onder het zadel gepresenteerd wordt, geloof ik, en eentje voor de kar gepresenteerd wordt. Wel even duidelijk, voor de komende jaren is de presentatie van de modelmerries wel alleen aan de hand of in de lange lijnen. U kunt ze vinden vanaf pagina 142 tot en met 147. En dan hebben we er 1 bijschrijving. 223, Griet van Dijkmania staat er.
Een beert uit een Volkert moeder. Fokker-eigenaar D. Dijkman te Marsum. Met een IBOP van 73,5, maar dat zien we straks. Ringmeester, als u al modelmerries heeft, dan doen we het misschien niet helemaal op catalogus volgen. Want we zitten natuurlijk ook in de trainingstallen die heel snel hun paarden weer moeten omzetten. En een andere paard moeten pakken. Als we al modelmerries hebben staan, dan mogen die van ons betreft de eerste mag binnenkomen en richting de jury stappen. Want we willen graag toch door. We lopen al iets achter. Dus wat ons betreft mag de eerste modelmerrie binnenkomen. De eerste modelmerrie mag richting de jury stappen en opstellen. Degene die voor de kar loopt mag anders ook binnenkomen. In aantocht heb ik de indruk 213, zover hier vandaan kan beoordelen. Uw attentie voor diamantstreep van de sprong. Model sportpreferent AA uit 2009. De vader is Andries 415. De moeder Trienke K. sterpreferent met een A. Fokker-eigenaar Anita van Kempen-Elberse in Rijkenvoort. De fraaie IBOP met 79 punten. Ze is nu 14 jaar jong. Ze heeft als jonge merrie de finale meegelopen van de Pavo Friso bokaal. En haalde, zoals gezegd, 79 punten in haar IBOP dressuur. Ze werd model in 2017. En dit jaar is ze dus voor de 4e keer present om te laten zien hoe goed ze zich bewaart. En voor deze gelegenheid heeft Anita van Kempen toestemming om haar voor de wagen aan u te presenteren. Ze heeft 12 nakomelingen, waarvan een dochter van Epke 474 al kroon AA is. En ze is dit jaar de slagroom op de taart preferent geworden. En dat is een felicitatie extra waard, Anita van Kempen. Uw applaus en waardering, 14 jaar jong, voor Diamant T. van de Sprong. Model, sport en preferent. Andries keer Dirk. Dankjewel Anita van Kempen voor je keurige presentatie van Diamant T. van de Sprong. In afwachting van het volgende. De volgende mag binnenkomen. Het défilé van de elite van ons stamboek, zou je kunnen zeggen. De modelmerries. Ik heb de indruk dat 210 onderweg is en zo dadelijk de piste
gaat betreden. Een absolute topmerrie van ons stamboek. Legendarisch zou ik haar bijna willen noemen. Een grote staat van dienst en een volstrekt terecht eerbetoon hier bij deze modelmerries voor de op Terschelling door Daan en Toos Pootjes gefokte Wildje A, model, preferent en prestatie met een dubbel A. Uit de combinatie Theeuwis maal Jasper. Imponerend zoals ze daar staat, 16 jaar jong, dames en heren. Wat een indrukwekkende merrie. De oudste die hier vandaag acte de présence geeft, en natuurlijk in eigendom bij de familie Elzinga de Vries uit Slappeterp, die de merrie hebben overgekregen van wijlen Hans de Vries, die met deze Weeltje enorme successen heeft gekend. En die is ons helaas ontvangen, maar wij kunnen gelukkig nog genieten vanmiddag van deze echte elite-merrie van het stamboek. Ze won in Blauwhuis 3 weken terug, of in Harig moet ik zeggen, op de keuring van het Frieske Hinder nog, de rubriek van de meest duurzame merries. Ze heeft een imponerende lange erelijst. 3 keer kampioen in Blauwhuis. Model in 2014. Centrale keuringkampioen. Moeder van Detmer 519. En geeft u haar een ondersteuning, dames en heren. Dit monument uit onze modelfokkerij. Haar presentatie spreekt voor je kijkers. Wat een koninklijk front. Of zou ze hier de hele wereld nog veroveren? Model verklaard in 2014. 10 nakomelingen, waaronder Hiltje Kroon met een triple-A-score van Johannes. Een ABFP-topper met 87 punten. Dochter Aaltje van Kleiterp, Ster van Hessel en kleindochter Meeuwtje van der Lits. Wat een fantastisch optreden. Doe jij deze man? Geweldig. Als we dan over houdbaarheid en duurzaamheid spreken, dan is dit wel een enorme topmerrie. Maar de volgende komt alweer in de baan, nummer 212. Ellie van Oet-Olde Kloosterveen, model preferent AA, Ulrik maal Ulbert. Gefokt in een eigendom van Roel en Gerda Oldenburg uit Hooghalen. Ze is inmiddels 15 jaar oud. En zoals Gerda omschrijft, een eerlijk en betrouwbaar paard. En een trotse moeder van haar veulens. Model verklaard in 2015 is dus wereldwijd de enige dochter van de pas geleden overleden hengst Ulrik. 5 jaar geleden was ze voor het laatst op de CK, maar ze is er vandaag weer. Ellie heeft inmiddels 6 nakomelingen. En dit jaar bracht ze nog een hengstveulen van Zorro. Bracht ze het hengstveulen Zorro vader Vonger. En die heeft ook dan het preferentschap bezorgd. We gaan genieten van deze merrie. 15 jaar oud. Geeft u haar een applaus. Ja. Dan krijgen we de volgende weer binnen de baan. En zoals u ziet, we maken bij deze kapitale modelmerries, maken we toch iets meer een feestje. Ze verdienen dat, ze staan op het hoogste podium. 2:15 komt inmiddels binnenstappen.
Maartje van de Bangazaten, een model Sport Dubbel A-merrie. Gefokt en in eigendom van Dick Rijding uit Terzol. Een merrie die als enterkampioen is geweest en vervolgens ook algemeen jeugdkampioen geweest in 2018. Maatjesmodel geworden in 2019. Ook haar sportpredicaat heeft ze en dankzij Z1 dressuur met 23 winstpunten. Ook haar moeder was model. 4 veulens op de wereld gezet. En dit jaar nog een hengstveullen van Alger aan de voet gehad. Ze is nu weer drachtig van Alger. Maatje is een vriendelijke merrie, een goede moeder met een goed aardig karakter. En daar gaat Maatje. Geeft u haar een applaus. Maatje van Bangazaten. Elf jaar oud. Kijkt u eens. Een geweldige presentatie van Maartje. En ik zag Dirk genieten op zijn stoeltje daar in de hoek. De eigenaar van deze mooie merrie. Dan krijgen we de volgende. 22. Nummer 222, Janneke van Dulve, model dubbel A. Gefokt en in eigendom van Gabrielle van Tilborg. De Dulve-fokster van Dulve-fokster uit Wijk en Aalburg. 8 jaar en vorig jaar model verklaard. Een dochter uit Imke van Panus, een model preferente prestatie, triple A-merrie van Jasper. Die vorig jaar ook genomineerd was als paard van het jaar. Janneke heeft als haar dochter Nomi van Dulve Tiede gisteren hier bij de 3-jarige merries meegedaan. En is voorlopig kroon geworden. Acht jaar oud en inmiddels al 8 nakomelingen. Ja, zo kan dat tegenwoordig. En zoals Gabrielle hem omschrijft, een eerlijke, lieve merrie. Wel alert en af en toe een beetje heet. Maar daar gaan we nu van genieten. We gaan genieten van deze geweldige kapitale merrie, nummer 222. Janneke van Dulve.
ongetwijfeld de modelmerrie met de langste manen van deze hele groep. Bijna 2 meter lang. Ik mag u presenteren 214 Freule Elvira, model AA, geboren in 2009. Uit de combinatie Andries 415 keer Volker 353. Fokker en eigenaar S.J. Haagsma in Marknesse. En hij wordt aan u voorgesteld door Britt Ballast. Ze is gefokt, zoals gezegd, in Marknesse. Ze is 14 jaar jong, model verklaard in 2017. Het is haar 7e optreden hier op de centrale keuring. En weer maakt ze indruk in de lange lijnen met die dekselse Britt Ballast voor de 3e keer. In 2013 won ze brons voor de jonge Friese paarden met tuigaanleg in de competitie. 8 nakomelingen, 4 met een eerste premie, 2 ster. Ze vindt niets mooier dan reageren op applaus en muziek. En ze danst nog door de straten. Uw aandacht voor Freule Elvira, model AA, Andries keer Volkert. Ieder jaar nog actief om Sinterklaas in Marknesse binnen te halen. Een kapitale merrie. Gezegend ook met het modelpredicaat. ...218 Silke van der Ridderiek, model AA, Eibert keer Wopke. Gefokt en in eigendom van de familie Duiven uit Hartwerd. ...10 jaar oud, model verklaard in 2020. Het 4e optreden op de centrale keuring. En de IBOP AA behaald in de menproef met 83,5 punt. Vanaf 2017 elk jaar een veulen gehad, waarvan er al 1 kroon is en 1 een ster nakomeling. En vorig jaar nog een eerste premie hengstvuilen van Ouwert aan de voet heeft gehad. De Twente-dochter Sterre Ouwert werd vorig jaar reservekampioen bij de Enters. Silke krijgt volgend jaar een hengstvuilen van Gosse. 218 Silke van der Ridderiek. Zijn we toe aan 219, dames en heren. Imponerend ook van statuur uit de fokkerij van Anton Schut. Deze Raffaella van de Oldem met de Mote, model van Beert keer Onne. Anton Schut, fokker van het jaar in 2013. En tegenwoordig in eigendom bij Henny en Marijke Vloedgraven van de HMV-stal. Ze is 10 jaar jong en uiteraard
bij u bekend ook als een halfzus van KFPS stamboekhengst Voeke 520. Ze heeft al 9 nakomelingen voorgebracht. En dit jaar bracht ze een hengstveulen van Tierde 501. Alsjeblieft. Ja, dankjewel. Bij haar IBOP-presentatie heeft Rafaella een zware blessure opgelopen. Door de deskundigheid van Suzanne Wind is ze zo ver gekomen om een goede proef af te leggen met een AA-predicaat. Zo laat Henny Vriend er nog even extra weten. Ze is een zeer vruchtbare merrie uit stam 38, die we natuurlijk allemaal nog kennen als de Benedictus-stam. Een kwaliteitsvolle stam. Dit is de 4e preferent uit haar afstamming uit de beroemde Wijkje-model. Alle moeders in haar pedigree zijn preferent en op 2 na alle vaders. En Henny is ervan overtuigd dat ook Rafaella zelf zeker preferent gaat worden bij leven en welzijn. Geniet van deze topper uit de modelklasse hier vanmiddag in Harig van Henny Vloedgraven. Gefokt door ere wie ere toekomt, Anton Schut. Gaan we door. En het is echt genieten van deze presentatie van al de top van ons ras, de modelmerries 217. Sianka van Sinada, model AA. Een imponerende merrie ook uit de fokkerij, uiteraard van de familie Oosterbaan. En uiteraard aan de basis daarvan ligt toch ook de fokkerij van Voeke van der Velde, zoals u allemaal weet. Deze Sianka die stamt af van Standard 447 en die komt uit de kroonprestatie AAA merrie Wille van Sinada en die was weer van Beert 411. Fokker, zoals gezegd, Anne Oosterbaan te Tjumerum en in eigendom bij Sebastian Schiller in Scheudietz. En het is op zich al meer dan een compliment waard dat zij hier vanmiddag haar opwachting maakt. Helemaal uit het buitenland hier naartoe gebracht voor deze presentatie. Een imponerende erelijst ook, deze door Anne Oosterbaan gefokte Sianka. Ze is een van de 3 merries die al voor de centrale keuring model zijn geworden. De keuring in Duitsland een paar weken terug maakte ze promotie en werd ze indrukwekkend fokdagkampioen. Was ooit ook fokdagkampioen in Blauwhuis. Was in 2014 enterkampioen op de centrale keuring. In 2015 jeugdkampioen in Blauwhuis. En in 2016 als 3-jarige met een eerste premie ster. En zoals gemeld, 2019 glorieus in Blauwhuis op het hoogste treedje van het ereschafot, Sianka van Sinada. Kwaliteit uit stam 50. Ja, die om. Ja. Nou, oh, dit is... Deze dames, de hele dag al actief hier in de piste als poepscheppers. Ze hebben nu een ander
functie. En dat is heel compleet iets anders. En we zijn natuurlijk ontzettend benieuwd hoe ze het er vanaf gaan brengen in de presentatie van deze bij Jaap van der Meulen in Haskerhorne in eigendom staande Sanne TT. Een imponerende modelmerrie. Sport met een dubbel A van vader Alwin 469 uit de moeder Tessa Bijtske T, ster en preferent, moedersvader Beert, Fokker GH Timmer in Tiel en in eigendom, zoals gemeld, J.J. van der Meulen in Haskerhorne. Mooie cijfers in de ABFP, 80 onder het zadel en eveneens 80 voor de wagen. Dames, ik zou zeggen, laat ons eens even genieten van die fraaie, heel mooi in type staande Sanne T. Alwin keer Beert. Ze worden voorgesteld door een team dus van de RSVMBO Sneekschool in Leerlingen. Rens Bos, 14 jaar. Lian Steeneker, 13 jaar. Ze was 10 jaar toen ze model verklaard werd in 2020. Ze is hier voor de 6e keer op de centrale keuring. Ze loopt in de dressuur met 12 winstpunten en staat hoog in de totaalindexlijst van de fokwaarde. En kijk haar eens eventjes marcheren door die Dekselse dames. Die hebben toch even een goede opleiding gehad van Nienke Schralen. Beloon ze maar eens even met een extra applaus. Ja, ja. Zeven nakomelingen, deze Sanne T. Wat een imponerend optreden in de lange lijnen, zoals we dat vroeger kenden op alle fokdagen in Friesland. Het was heel gewoon dat je de paarden aan de jury op deze wijze voorstelde. Ik denk dat de dames de afgelopen nacht misschien niet zo goed hebben geslapen. Maar dit optreden maakt natuurlijk alles goed. En natuurlijk een bekende merrie. Een aantal jaren al hier in de picture op de centrale keuring. Renske Carmen van de Visserwaai. Model Sport Elite AAA. Tjalke keer Olof. Gefokt en in eigendom van Elvera Scholten uit Nijbeets. Inmiddels 10 jaar oud. Model verklaard in 2020. En dit is het 4e optreden op de centrale keuring. Een IBOP met 84,5 punt. Winnaar Pavo Frieso-bokaal, dressuur 5 6-jarige merries op de centrale keuring in 2019. En winnaar van de Cercina Trofee 2021 en 2022. Sport Elite en komt uit in de lichte toer met Henny Roffel. Geweldige resultaten inmiddels al gehaald in de Prix St. George. En dit jaar nog een merrieveulen aan de voet gehad van Omer. Ze wisselt dus sport af met fokkerij. Elva omschrijft haar met een super karakter, een werkwillig karakter. Een paard om van te dromen. Een geweldige presentatie aan de lange lijnen. Geeft u haar een applaus. En dat kan ze hebben, want op de Friesian Proms heeft zij heel vaak gelopen. Daar gaat ze nog een keer. Tien jaar oud, dankjewel.
De dames hebben het druk vanmiddag. Daar zijn ze alweer. Fantastisch opgeleid door Nienke Schralen, de rechterhand ook van Jaap van der Meulen voor wat betreft de paarden. Zij is onderwijzeres aan die VMBO-school in Sneek, waar ik het over had. Valentina van de Ridderdiek, modelsport AAA. Gefokt door de familie Duiven in Hartwerd uit de combinatie Alwin 469 keer Fritse. Een imponerende IBOP ook met 83,5 punt. En dezelfde dames staan in de startblokken. Marit Wiersma, 14 jaar. Kirsten Jansen, 14 jaar. En Kenley Jonker, eveneens 14 jaar. Dames, ik zou zeggen, veel succes met Valentina van de Ridderdiek. 9 jaar, 9e keer op de CK. Altijd een eerste premie ontvangen. Ze staat uiteraard met modelmerrie Sanneté op stal. Ze is model geworden in 2021. Centrale keuring kampioen in 2015 bij de Entermerries. Meerdere keren kampioen bij de Fokdag van het Frieske Greithinder. Dit jaar eveneens weer kampioen bij de oudere merries. 3 nakomelingen. Een hengst en een merrieveulen van een Auwert 514. Kampioen 2019 voor de sportcompetitie Tuigen. Reservekampioen fokmerries voor de Sjees. En sport in 2 disciplines, dressuur en mennen. Petje af, dames en heren, voor Valentina van de Ridderdiek. Top gedaan, dames. En dat zegt ook wel iets van het karakter van dit prachtige ras waar we allemaal diep in ons hart hebben zitten. Dat de meiden er zo mee kunnen lopen. Een geweldige presentatie. En natuurlijk ook dank aan Nienke dat zij dit mogelijk maakt met deze meiden. En dan willen we graag de groep compleet in stap in de baan. In stap. Dus jury zal ze kort toelichten en dan krijgen we... Nee. We krijgen ze allemaal in de baan en ze worden even opgesteld en dan krijgen we de eigenaren even bij de paarden. Om een bos bloemen in vangst te nemen. Het défilé van de modelmerries. Ik geef de microfoon zo aan Sabine Zwaga. Ja, we hebben gekeken naar de modelmerries die het predicaat al voor de CK hadden. Een hele mooie presentatie en genieten van deze crème de la crème van ons stamboek. En we hebben de eer om hieruit 2 merries uit te nodigen die mee mogen doen met het kampioenschap van 7 jaar en oudere merries. De eerste die ik wil noemen, daar waren we het unaniem over eens, is Wildje. Een merrie die 17 jaar is, nog zoveel duurzaamheid toont, een koninklijke uitstraling heeft en wat ging ze weer door de baan. De tweede merrie die we graag nog een keer willen zien is Valentina van de Ridderdiek, die heel goed werd voorgesteld door de dames van stoeterij Bommelstein. Een merrie die goed in het model staat, veel ras heeft
En met name hier op de lange zijde echt een paar hele rake passen liet zien. Dus bedankt alle modelmerries voor jullie presentatie. En Weeltje en Valentina zien we graag weer terug. Graag willen we eigenlijk de fokkers en de eigenaren even bij de paarden hebben. De fokkers en de eigenaren bij de paarden. Altijd wel weer een speciaal moment. De modelmerries. De deelnemers aan de finale van de KFPS Nieuweling competitie worden vriendelijk verzocht zich gereed te houden. Na deze huldiging van deze modelmerries, dan bent u aan de beurt en gaan we ons opmaken voor een, naar wij hopen, spannende finale van de Nieuweling competitie 2023. Dus we krijgen 210 en 221 straks terug voor het kampioenschap 7 jaar en oudere merries. 210 en 221 krijgen we terug voor het kampioenschap 7 jaar en oudere merries. Altijd weer een bijzonder moment. De modelmerries, het défilé dat we altijd zeggen van deze geweldige collectie paarden. Staan hier opgesteld voor de jury. Volgens mij heeft iedereen bijna de bloemen. De felicitaties. De foto's zijn gemaakt, volgens mij. Ja, meiden, hou Nienke even een beetje in de gaten, dat ze wel haar dingetje doet. Supermooi. We hebben de groep compleet. We gaan zo genieten van de ereronde. Geef elkaar wat de ruimte. Of naar de zijkant of even in het midden komen staan. Even hier naar het midden komen.
Dan kunt u van uw eigen fokproduct of eigen eigendom genieten. We hebben ze bijna klaar. De linten zijn opgehangen. Gabrielle, als je ook even naar het midden komt. Of ga je met je eigen merrie lopen? Dankjewel en een ovatie, staande ovatie voor deze kapitale modelmerries. En daar gaan we. In de lange lijnen, aan de hand. De komende dames, de jonge meiden nog een keer. Dankjewel voor de presentatie. En dan geef ik het woord aan Henk Dijkstra. Terwijl we nog even genieten van de eerste ronde van deze topmerries uit de modelcategorie, mag ik u alvast voorbereiden op de finale in het kader van de KFPS Nieuwelingencompetitie 2023. Die hier vandaag op 16 september in Harig zijn ontknoping gaat beleven. Dat zou aanvankelijk al plaatsvinden op het concours hippiek van Harig in begin augustus. Daar werden we halverwege de middag door het water volledig overklast en moest het concours worden afgesloten en beëindigd. En vandaar ook dat deze finale aan dit programma is toegevoegd. En wat een mooier podium te midden van fokkers, gebruikers, om hier die finale die al de hele zomer loopt vanaf zo'n beetje Koninginnedag in de Bult tot en met vandaag op een aantal topconcoursen in Nederland. Zeker ook in Friesland bij de grote 6. En we gaan hopelijk naar een spannende ontknoping. En ik zie de dames, mevrouw Jenny Veenstra, mevrouw Esther Reen en mevrouw Jolanda Slootjes alweer verschijnen. En dat betekent dat zij er in elk geval klaar voor zijn. We hebben 1 afmelding en dat is toch wel bijzonder spijtig. De hengst Friso 518 kan helaas wegens ziekte niet meedoen en is derhalve ook afwezig. En dat is bijzonder jammer, met name voor de rijder Siebre Minkema, die nog serieuze winstkansen had op de eindzege. En in dat geval, als hij zou hebben gewonnen, zijn 12e Jan Timmer medaille zou hebben gewonnen. Hij blijft nu voorlopig even steken op 11. Maar ik weet zeker, Sieberen kennende, hij komt vast en zeker volgend jaar terug. Goed, dat vooraf. Met 40, Epke H. Met rijder Albert Minkema. Vader is Nane uit een Ulke moeder, Fokker K. Heida te Broek. In eigendom bij Jolanda Veenstra in Drachten. Jesse J. Met rijder Jelle van der Weijden, sjees nummer 304. Eveneens van de hengst Nane uit een Eibertmoeder, Fokker Martin Jellesma in Rotstergaast. Zoals gezegd, rijder-eigenaar Jelle van der Weijden. Dan met 47 aan de sjees, Gijs H. Een sterhengst van Tjalle 454 uit een Norbertmoeder, Fokker Jan Hellings. In Meeuwen, in eigendom bij de gebroeders Van Manen in Ede, gereden door Jasper Van Manen. Met 307. Hij vervangt zijn moeder, Suzanne Wind. Ik heb het over J.R. Bouwman met wagennummer 307. Hij rijdt met Diesel van Veldzicht van de hengst Omer 493 uit een Tjalkemoeder, gefokt door mevrouw Timmermans in Wijk en Aalburg. En in eigendom bij Stoeterijk Galper in Berkel en Rode Reis. Dan 184 Fokkerstal de Oergong. Eveneens van de hengst Nane uit een Fabermoeder, Fokker H. Vrieswijk in Huins. En in eigendom bij R.J. Hoekstra in Poppenwier, gereden door Augustinus Hoekstra met sjees nummer 184. En tenslotte, last but not least, 98, het overbekende sjeesnummer van Age Okkema.
Hij presenteert Hendrik van der Ridderdiek, AAA-ster van de hengst Alwin 469 uit een geldmoeder, fokkereigenaar mevrouw Duivel-Lettinga in Hartwerd. En het is op zichzelf nog geen gelopen koers. Klassement heb ik hier voor me liggen, maar dat laat ik nog even buiten beschouwing. Ik wil toch ook eerst graag kijken hoe de wedstrijd zich ontwikkelt. We gaan vooraf even ter informatie, terwijl de jury nu de inspectie voor haar rekening neemt, even ter informatie van de rijders. We rijden de wedstrijd, we worden geplaatst, we rijden een ereronde en u blijft allemaal even binnen en stelt weer even op. Dan gaan we het eindklassement zo snel mogelijk bepalen en vindt de prijsuitreiking daarvan ook plaats. En aansluitend, kunt u het nog volgen, hebben we de huldiging van de winnaar van de nieuwelingklasse 2023 en de kampioen van de Merries voor de Sjees. Dat is in het kort samengevat de gang van zaken het komende kwartiertje. De muziek klinkt en de hoed van Harm van der Meulen is omhoog. Gaat u er maar eens voor zitten. De toppers uit de nieuwelingklasse. Heerlijk, heerlijk. Wat een kwaliteit bij deze nieuwelingklasse. Mooie verrichtingen, mooie fronten ook te bewonderen hier en daar en ontzettend veel beweging ook. En mooi netjes gereden ook vooral. En geef elkaar de ruimte, mijn heren. En maak er een waar spektakel van. Ze zijn van hand veranderd. Let op, hier in de midden, Johanna. Pas op. Met de Albert Minkema aan het hoofd. Dan Jasper van Manen. Vol concentratie ook. Jelle van der Weijden. J.R. Bouwman. Augustine Zoekstra. En natuurlijk de ervaring ook met Age Okkema. Veel bijval en laat u zich maar even horen. Opstellen mogen 40, 47, 304 en 98. En dan 184 en 307. Ik herhaal. 40, 47, 304 en 98. Dan 184 en 307. En het betreft een finale, dames en heren. Dat was natuurlijk wel duidelijk. Alleen al aan de wijze waarop de heren de strijd aangingen. Maar de grote strijd moet nog komen voor de verdeling van de absolute geldprijzen. En daarbij niet alleen geldprijzen, maar ook het goud, het zilver en het brons. Want dat is de inzet in deze overkamping, in deze competitie 2023. Hier gaan de potentiële winnaars, dames en heren.
En doet u maar mee, zou ik zeggen. Fantastisch, en wat zijn ze aan elkaar gewaagd. Jongen, wat een fantastische finale. En kijk die Jasper van Manen eens rijden. En Albert Minkema. En Jelle van der Weijden niet te vergeten. Ze maken er een spektakel van. Ze zijn van hand veranderd. Met Albert Minkema voorop. Daarachter Jasper van Manen. En tenslotte ook Jelle van der Weijden. En waar is de meeste sympathie? En de uitslag is bloedstollend spannend, want de winst die gaat naar Jelle van der Weijden. En dan Albert Minkema. En tenslotte het brons voor Jasper van Manen. Jongen. Zo prachtig mooi. Wat een hoogtepunt. Jongen. Dat is genieten geblazen. De bloemen en de prijzen worden uitgereikt. Ik geef met alle genoegen het woord aan Jenny Veenstra voor een toelichting op deze bloedstollende finale. Ja, dames en heren, ik vond het ontzettend leuk dat jullie allemaal zo meeleefden, want wat een spannende strijd was dit. Eigenlijk kunnen we de top 3 eenderwaar verplaatsen en voor elke plek is iets te zeggen voor elke combinatie. Maar we hebben gekozen voor 304, omdat hij steeds sterker in de wedstrijd werd. Hij liep met een prachtig front, heel sterk achter, heel sterk voor. En totaalplaatje vonden wij hem net het beste, maar het scheelde niets. Op de tweede plek, nummer 40. Over de benen van begin af aan echt fantastisch. Heel veel loopvermogen, looplust. Hij is sterk voor, sterk achter. De tweede plek, omdat hij net in het front ietsje minder is. Maar gewoon omdat de hals niet langer is. Want hij werd wel heel mooi voorgesteld. Heel mooi open in het front. Compliment voor de rijder. Op de derde plek, nummer 47. Ook een geweldig paard dat fantastisch over de benen gaat. Af en toe zouden we hem net wat meer voorwaartse drang nog willen zien hebben. En dan is ook hij vooraan, want dat scheelt niks met deze 3. Ook de andere 3 echt geweldig gereden. We hebben genoten van jullie optreden. Het was echt een hele mooie rubriek. En dan te bedenken dat er nog 1 eigenlijk mee zou doen vandaag. En die helaas afgemeld moet worden. Maar deze hebben absoluut laten zien het ook allemaal waar te zijn. En we zullen nog een geweldige ereronde van maken. En ik hoop deze paarden in de toekomst nog heel veel terug te zien op de concoursvelden. Prachtig mooi gesproken. Dankjewel Jenny Veenstra en uiteraard ook aan Esther Reen voor de bespreking van het kampioenschap. Keurig onder woorden gebracht waar het eigenlijk bij de tuigpaardensport om gaat. En ook aandacht voor iedereen. Want in de meeste gevallen bestaat er alleen maar commentaar voor de top 3. Maar u hebt ook horen zeggen dat de hele rubriek en het hele deelnemersveld van een enorm hoge kwaliteit was. Er wordt nog druk gerekend, dames en heren, voor het eindklassement. Heren, ik zou zeggen, verras ons met een spetterende ereronde. En dan mogen jullie zo dadelijk na 1,5 ronde weer op gaan stellen. En dan klappen we even voor de winnaar. Wat nou? Voorop enig misverstand, maar het maakt niet uit. We gaan nu genieten, want dat is mooi, man.
Ja, en het is hier zeker feest. Mooi. Ja, dat is prachtig mooi. Met Jelle van der Weijden glorieus aan het hoofd gaan we zo dadelijk weer opstellen, Jelle. Jelle heeft de dag van zijn leven hier winnen bij de centrale keuring. Fantastisch. Goed, dan gaan we kijken naar het eindklassement terwijl alle deelnemers weer staan opgesteld. En dan beginnen we bij het klassement op 5e positie met een puntentotaal van 30 voor Diesel Galloper. Oorspronkelijk gereden in de meeste wedstrijden door Suzanne Wind, maar dat is natuurlijk in dit geval haar vervanger J.R. Bouwman. En die kennen we natuurlijk ook allemaal. Gefeliciteerd. 5e plek dus in het eindklassement. Op de 4e plek met 45 punten. GPD Fokke met Augustinus Hoekstra. Dan 3e positie met 49 punten voor de winnaar van vandaag, Jesse J. van de Wijdhoeven met Jelle van der Weijden. En dan wordt het spannend, dames en heren, want dan komen we in de buurt van het zilver en het goud. En als tweede is gefinist met het respectabel puntental van 50... Epke van der Lits met Albert Minkema. En dat betekent in zijn debuutjaar in de Sjees glorieus winnaar van het klassement van de nieuwelingklasse. Ik heb het natuurlijk over Gijs H. met Jasper van Manen. Gijs heeft 2 wedstrijden winnend afgesloten, de maximale 10 punten. Een aantal met 9 punten, een paar keer 8 punten. En zijn slechtste resultaat boekte hij eigenlijk in Garijp met 6 punten. Maar over het algemeen gesproken, fantastisch gescoord in zijn debuutjaar voor het eerst in de Friese Sjees. En dat smaakt zeker naar meer, Jasper van Manen, zou ik willen zeggen. Wat een mooie strijd tussen al deze toppers in de nieuwelingcompetitie. En ook uiteraard voor deze winnaar een prachtige kalender die ook te koop is bij de stand van Jonka FPS. Nou, toch eventjes kort, Jasper. Debuutjaar en dan meteen zo onverbiddelijk toeslaan in de nieuwelingcompetitie. Had je dat in begin van het jaar, in april ongeveer ergens gedacht? Nee, toen had ik het er niet verwacht, maar ja, zo beginnen met zo'n paard. Ja, dat is geweldig om zo'n paard te mogen rijden. Maar het blijft hopelijk niet bij 1 seizoen. Nee, we gaan door. Goed zo, dat is prima gesproken, zo hoort het. Dames en heren, de prijzen van het klassement zijn ook verdeeld. Dan zou ik zeggen een ereronde, want Jasper die komt straks nog terug voor de huldiging, tezamen met de kampioen van de Merries voor de Sjees. En dan gaan we natuurlijk op gepaste wijze, terwijl ook de fokker intussen, Jan Hellings, in aantocht is. Jan, hij loopt bijna naast zijn schoenen.
Het is je van harte gegund met zo'n toppaard te fokken en dan zo vakkundig opgeleid. Grote klas. Ja, dit is super. Als fokker dan wil je toch zulke paarden fokken. En dan die ook in de sport de mogelijkheid krijgen voor zich te presenteren. En Jasper doet dat nou met echt super talent. Dus nee, ik ben er heel blij mee. Gefeliciteerd en ik zou zeggen, rij maar even mee. Ja, aan de rechterkant. En Jan is nog lenig. En die gaat nu natuurlijk samen met Jasper van Manen, die dat paard fantastisch heeft opgeleid in deze discipline. Want dat vraagt toch veel vakmanschap. En als er nou één bedrijf is waar ze dat kunnen, dan is dat natuurlijk bij de firma Van Manen in Ede, waar ze ook bovenlandse tuigpaardhengsten hebben, die in de handen van Robbie van Dijk grote triomfen vieren ook op onze tuigpaardconcoursen. En we zijn ontzettend blij dat Jasper nu ook de leidsels ter hand heeft genomen en onze gelederen van het Friese tuigpaard is komen versterken. Ik zou zeggen, applaus voor de winnaar, Gijs H. Voor de winnaar van het zilver, Epke. Voor de winnaar van het brons, Jesse J. Voor GPD Fokke en ook voor Diesel Galloper. En waar zijn de fans van Jasper? Nou, dan komen ze zo dadelijk nog een keer voor de ereloge van langs. En dan zou ik zeggen, ontvang zeker ook Jan Hellings en Jasper van Manen en Gijs H. met een fantastisch applaus. Ook applaus voor Albert Minkema. En natuurlijk voor de dagwinnaar Jelle van der Weijden. GPD Fokke met Augustine Zoekstra en J.R. Bouwman met Diesel Galloper. Dank jullie wel, rijders, voor deze fantastische ontknoping. Finale 2023 nieuwelingcompetitie. De jury, dames Reen, Slootjes en Veenstra. Bijzonder hartelijk dank. Dan gaan we door met het programma, dames en heren, van een hele andere orde. Misschien ook wat minder aanleiding voor uitbundigheid, maar dat wachten we natuurlijk stiekem af. Want het kan best zijn dat dat heel anders uitpakt. Ik mag binnenroepen Dukke Rensema, Pebesma en Rieneke Kamminga. En zij gaan voor de derde keer hier een prijs uitreiken. En het betreft de prijs voor de beste sportmerrie vanaf 7 jaar die op de keuring aanwezig is en minimaal subtop dressuur loopt. Bijlen Petra van den Heuvel, u herinnert zich haar allemaal zonder twijfel nog. Zij was de leading lady op ons 100-jarig jubileum in 1979. Onvergetelijk voor ons allemaal. Zij heeft deze mooie prijs mede mogelijk gemaakt. En zet daarmee een merrie in het zonnetje die zowel in exterieur, beweging als sportprestaties tot de allerbeste behoort. De prijs is genoemd naar de in 1969 geboren Xerxina model preferent. En die was van Mark 232 Kitabe, de stammoeder van de fokkerij van Van den Heuvel, die met het achterkleindochter Edelien van Blessem voor sportieve nafok zorgde. Die Edelien van Blessem blonk uit voor de slee met Jaap van der Wij uit Leeuwarden als meervoudig kampioen voor de arreslee met het harddraven.
Deze Xerxina-trofee is een wisselprijs die vergezeld gaat met een geldprijs van €750. De fokker en de eigenaar en de ruiter krijgen ieder €250 bij het winnen van deze prijs, die vandaag uitgereikt gaat worden door 2 vriendinnen van Petra van den Heuvel, Dukke Rinsema-Pebusma en Rieneke Kamminga. Die hebben mede vorm gegeven aan deze trofee. Ik geef met alle genoegen het woord aan een van de beide dames. Dankjewel. Wij mogen dit jaar alweer voor de 3e keer de Xerxina-trofee uitreiken. De afgelopen 2 jaar ging de prijs naar Renske Carmen, modelsport elite AAA van Elivera Scholten en gereden in de lichte toer door Henny Roffel. De Xerxina-trofee is bedoeld als stimuleringsprijs voor fokkers en sporters. Petra wilde met deze prijs een brug slaan tussen de keuringen in de sport en de combinatie van presteren op de... Petra wilde met deze prijs een brug slaan tussen de keuringen en de sport. En de combinatie van presteren op de keuring en presteren in de dressuring stimuleren. Dat is geen gemakkelijke opgave. Hoewel veel merries en hun eigenaren hun uiterste best doen en dicht in de buurt komen, blijft er maar 1 merrie stevig op de troon. Zo stevig dat we met haar eigenaar en het KFPS gaan kijken hoe we volgend jaar meer merries de kans kunnen geven om deze Xerxina-trofee te winnen. De prijs gaat voor de 3e keer op de rij naar de 10-jarige Renske Carmen. En Renske heeft dit jaar een mooie merrieveulen op de wereld gezet en heeft in begin september na haar zwangerschapsverlof ruim 64% gehaald in haar eerste subtopwedstrijd. Een hartelijk applaus voor Renske Carmen, Elvira Scholten en haar rijder. Goed zo, dames. Hartelijk dank voor de toelichting. Jullie als persoonlijke vriendinnen van Petra van den Heuvel, die ook persoonlijk voor mij van grote betekenis is geweest. En dat nog altijd op deze wijze deze prijs uitgereikt gaat worden ter nagedachtenis van haar. En vooral het doel dat zij door de fokkerij ook de combineren met de sport tot dit resultaat kan leiden. Dat is alleen maar een compliment, meer dan waar. Gefeliciteerd. We gaan een fantastische ereronde beleven, denk ik. Oh, daar komt de eigenaresse nog even aan. Ja, soms moet je ook ogen in je achterhoofd hebben. En Carmen natuurlijk niet te vergeten. Uiteraard. Een fotootje natuurlijk voor later. Dit zal vermoedelijk ook... Felicitaties van de beide dames. De prijzen worden uitgereikt. De eigenaar en de fokker en natuurlijk de Amazone. Die delen in de feestvreugde en in de enveloppen. Goed, een bloemetje erbij. Goed. Ik zou zeggen, een passend muziekje, firma Koopmans. En dan gaan we genieten van die Renske Carmen in een afsluitende ereronde. Ik zou zeggen, de ereronde is in aanvang.
uw attentie voor Renske Carmen en een applaus. En kijk eens wat een schoolvoorbeeld van een talentvol sportpaard, dames en heren. En Albert Lux en Jasper van Manen, jullie zijn zo aan de beurt. En ook voor de 4 tot en met 6-jarige stermerries, maar volgens mij staan die al onder de bomen in afwachting. Gaan we zo het kampioenschap doen. Kom maar binnen, Jasper van Manen en Albert Lux. Voor de huldiging en het uitreiken van de eresjerpen behorende bij het kampioenschap voor de merries, voor de sjees, als mede voor de competitiewinnaar. Onze ringmeester Harm van der Meulen zet u op de bestemde plekken. En vraag ik de firma Koopmans om de juiste muziek klaar te zetten, zo dadelijk. Namens de vereniging Het Friese Tuigpaard zal zo dadelijk bestuurslid Jelmer Ketelaar de eresjerpen gaan uitreiken en omhangen. Een gedenkwaardig moment, zeker ook voor Albert Lux en ook voor Jasper van Manen. Beide hengstenhouders, trainingsstallen allebei, oorspronkelijk niet uit het Friese wereldje, maar intussen natuurlijk volledig in het hart gesloten van alle mensen die zich met Friese paarden bezighouden. Aan Jelmer Ketelaar de taak om de eresjerp aan te gespen en de winnaar ook van de competitie 2023 van een schitterend met een fraaie opdruk voorziene kampioensjerp te voorzien. Voor die fantastische Gijs H., gefokt door inspecteur Jan Hellings. En natuurlijk ook voor die fantastische Cecilia von Greifenholz. Met Albert Lux in de sjees, die hier zo glorieus triomfeerde in de wedstrijd voor het kampioenschap van de merries. En ook de eigenaresse van het paard. Und auch gratuliere Cecilia Greisenstolz. Sie sind die Besitzer von der Siegermeister. Gratuliere damit. Und das ist vielleicht schon das erste Mal, dass Sie in die Chaise Platz nehmen. We gaan allemaal even staan, dames en heren, want alle eresjerpen en de prijzen zijn uitgereikt. En dan vraag ik even een ogenblik geduld, want er gaat ook nog, nog even 2 tellen geduld. De dames zijn voorzien van bloemen en ze zitten. En ik zou zeggen, hou u goed vast in de wendingen vooral. Dames en heren, bent u er klaar voor? De firma Koopmans is klaar. Als u allemaal klaar bent en gaat staan. En als ook Jan Hellings hier weer terug is. En ambassadeur Jan Rijmakers, dan gaan we luisteren naar het Friese volkslied.
u wel, dames en heren. We gaan natuurlijk genieten van een ereronde. Ik zou zeggen, Jasper van Manen, zet die fantastische Gijs Haan nog maar eens even in beweging. En doe dat ook maar even met Cecilia van Grijvenholz, met Albert Lux. En stand up allemaal, natuurlijk. Wat een glorieus moment. En dan komen ze nog één keer voor de ereloge zo dadelijk. En u staat allemaal nog. Ik zou zeggen, laat de handjes maar even wapperen. Heerlijk, wat een enthousiasme van uw kant allemaal. En dan is het nog lang niet voorbij, want er komt nog zoveel en zulke fantastische hoogtepunten. We gaan zo dadelijk naar mijn collega Dick Brummel. En die presenteert het kampioenschap van 4 tot en met 6 jaar. En onderwijl stappen de dames uit. Dat kun je wel aan Henk overlaten om dat te regelen. Dankjewel, Henk. De dames zijn weer uitgestapt. Mijn heren, en we maken de piste weer leeg. En we gaan door met Dick Brummel. Dankjewel, Henk. Graag de 4 tot en met 6-jarige paarden voor het kampioenschap mogen naar de ingang komen en mogen binnenkomen stappen. De jury willen we graag ook in de baan hebben. Een verzoek aan de jury voor het kampioenschap 4 tot en met 6 jaar. Wilt u komen naar het midden? Hè? En nog eenmaal applaus. Dankjewel Jasper met Gijs en dankjewel Albert met Cecilia. Dan gaan we door met het kampioenschap 4 tot en met 6 jaar. Van ons mogen ze binnenkomen. Ik vind het helemaal goed. Inmiddels hebben we de jury ook binnen. Jullie mogen in stap binnenkomen. 4 tot en met 6 jaar. Jullie mogen in stap binnenkomen. Nummer 139, Loesje van Kadik. U mag de arena binnenkomen. Nummer 139. Dan krijgen we nummer 140. 149. 150. 155. 156, 164, 166, 178, 179 en 181. We stappen 1 ronde rond en dan gaan jullie individueel stappen wij naar de jury. En dan hebben we de groep weer compleet, 4 tot en met 6 jaar. Een geweldige groep merries.
bij elkaar. Wie wordt er kampioen? Wie wordt er reservekampioen? En die gaan er straks opnemen. Of gaan een gooi doen naar het algemeen dagkampioenschap. Maar we gaan eerst zien wie er kampioen en reservekampioen wordt in deze groep. Kampioenskeuring 4 tot en met 6 jaar. En dan mogen jullie zo de baan verlaten en de eerste mag dan richting de jury stappen. Nummer 139 mag binnenkomen. En dan gaan we beginnen met het kampioenschap 4 tot en met 6 jaar. Nummer 139 mag richting de jury stappen. Even aan de... Even graag voor de jury opstellen. De jury heeft daar plaatsgenomen in verband ook met de stand van de zon een beetje. Kijken we niet tegen de zon in. Nummer 139, Loesje van de Kadiek. Tiede keer Beert. Fokker-eigenaar Hadeboer uit Sint-Johannesga. Nummer 139 staat opgesteld. Loesje van de Kadiek. Tiede keer Beert. Inmiddels komt nummer 140 binnenstappen. Joy van de Meijkade. Een tiende keer Pier. Fokker, eigenaar Willem Lokhorst uit Ederveen. En als u het nog niet heeft gedaan, hij is vandaag jarig, dus u kunt hem nog vandaag feliciteren. Joy van de Meijkade. Nummer 140, tiende keer Pier.
Krijgen we nummer 149 Indie C van de Weidewormer. Ster triple A-merrie, of een kroon triple A-merrie van Omer. Moedersvader is Dries. Fokker-eigenaar is Ed Constant uit Kwaadijk. Nummer 149 Indie C van de Weidewormer. Omer keer Dries. Nummer 149 Indie C van de Weidewormer. En inmiddels staat de kroonmerrie nummer 150 voor de jury. Gaia S. van de Sprong. Een triple A-merrie. De vader is Mijnte, moeders vader is Brent. Fokker is A. van Kempen-Elbussen uit Rijkenvoort. En de eigenaar is Veronique Bernard uit Granen. Nummer 150 in de baan. ...155. Chiara van de Broekvinnen. Een jonge Johannes. Uit een Jasper Sportpreferente Prestatiemerrie. Deze kroonmerrie is in eigendom van A. Kappert uit Verwert. En is gefokt door Marta van der Meulen uit Drachten. Nummer 155.
156. Kales M. Een triple A kroonmerrie uit de combinatie Tjebbe keer Heidse. Fokker-eigenaar M. Milchien uit Deurningen. Nummer 156. Krijgen we nummer 164, Janika Frida Z. Een kroonmerrie uit de combinatie Ulbran-Maaien. Fokker T en J van de Zee uit Sint-Jacobi-parochie. En de eigenaar is T. de Boer uit Sint-Johannesga. Nummer 164. Krijgen we nummer 166, Lutske H. Een kroon triple A-merrie uit de combinatie Tjebbe keer Alwin. Fokker is S. Haverman uit Noordbergen. En eigenaar is Piet Wijnterp uit Rottum. Nummer 166 staat opgesteld Lutske H. Tjebbe keer Alwin.
Nummer 178, Ela Sterre van de Mersken. Een Kroonsport Triple A-merrie, Johannes Keer Torben. Fokker-eigenaar Age Okkema uit Siggerswoude. Nummer 178. ...179, de luxe Afimbo. Een Kroon Sportmerrie uit de combinatie Heike Keer Norbert. Fokker en eigenaar Helle Finbo uit Juelsminde. En dan krijgen we de laatste voor dit kampioenschap. 4 tot en met 6 jaar, nummer 181. Gerbrecht van der Marne. Een kroonmerrie uit de combinatie Johannes Keer Norbert. Fokker D. Voeken uit Bolsward. Eigenaar H.J. Oosterhof uit Suldrup.
En dat was de laatste in deze presentatie, 4 tot en met 6 jaar. Het 4 tot en met 6-jarig kampioenschap. We willen graag de merries weer in catalogus in de baan, rondstappend. En dan geef ik zo de microfoon aan de jury en zal de nummers noemen die kampioen en reservekampioen gaan worden. En deze gaan straks ook meedoen voor het algeheel dagkampioenschap. Hebben we de groep bijna compleet, dacht ik. Ja, begin maar. De groep hebben we binnen. Ik geef de microfoon aan Sabine Zwaga. Ja, een hele beste groep 4 tot en met 6-jarige merries die we vanmorgen hebben gezien. De dag is lang en we zien dat wel iets terug in de presentatie hier vanmiddag in de grote baan. Desondanks allemaal stuk voor stuk kapitale, voorlopig of al kroonmerries. Ik begin even bij 139, is een rastypische merrie met een royale schouderpartij die een opvallend goede stap heeft. 140 is een merrie die goed in verhouding is, veel statuur heeft en ook resoluut kan stappen. 149 is een royaal ontwikkelde merrie met een royale schouderpartij die hard beenwerk heeft en een hele functionele draf laat zien. 150 is een merrie die voornamelijk opvalt door haar ijzersterke stap met veel souplesse en ook in draf liet ze vanmorgen veel souplesse zien. 155, een hoogbenige rastypische merrie die vanmorgen een opwaartse draf liet zien met veel balans en souplesse. 156, een merrie met een heldere blik die correct gebouwd is, met een goede bovenlijn, goede kruisligging, krachtig achterbeen. 164, een moderne merrie die kordaat stapt en voldoende ruim draaft. 166, merrie met een sierlijke belijning en een mooie halsvorm die voldoende stapt en in draf veel houding toonde. 178, een merrie die hard beenwerk heeft en een heel sterk optreden laat zien in draf. 179, een merrie die opwaarts gebouwd is met veel front en een lang kruis met een opvallend goede stap wederom en in draf veel houding. En tot slot catalogus nummer 181, merrie met een sterke bovenlijn en merrie die voldoende opwaarts draaft. Nou, uit deze groep maken we een reservekampioen en een kampioen bekend. Ik ga beginnen met de reservekampioen. De reservekampioen, ik zei, de paarden worden wat moe. Die zijn waarschijnlijk vroeg vertrokken vanochtend. Staan hier de hele dag al, het is warm. Maar er is één paard die altijd blijft lopen. Die heel veel trit heeft, heel veel vouw in het achterbeen. Heel lichtvoetig. Reservekampioen van de 4 tot en met 6-jarige merries wordt catalogus nummer 178. En de kampioen van de 4 tot en met 6-jarige merries is een merrie die vanochtend zeiden we van ja, dit is eigenlijk een draf zoals je het wil zien. Niet spectaculair, maar heel functioneel. Steeds weer het achterbeen de goede kant op. Kampioen van de 4 tot en met 6-jarige merries wordt catalogus nummer 149. Ja. Jullie mogen opstellen nummer 149 en 178.
149 kampioen en reservekampioen 178. Indy C. van der Weidewormer, de dochter van Omer. Moedersvader is Dries. En in eigendom en gefokt door Ed Constant uit Kwaadijk. Is kampioen geworden. En 178 Ela Sterren. De Johannes Keert Torben van de familie Okkema uit Siegerswoude is reservekampioen 4 tot en met 6 jaar. En deze merries zien we natuurlijk straks terug voor het algeheel dagkampioenschap. ...149 de kampioen, 178 de reservekampioen. Indy C. In eigendom van de familie Constant. En Ela in eigendom van de familie Okkema. 2 prachtige merries. En die gaan we zo voorzien van een geweldig applaus. Voor mij mogen ze een ereronde gaan maken. En dan gooien we natuurlijk weer een muziekje onder. En dan krijgen we het volgende onderdeel. En daarvoor wil ik graag naar het midden hebben Dianne Posma. Dianne Posma. Even de muziek rustig. Even rustig. Even tijd nemen, Jim. Niet te gek doen. En dan gaan we weer. Dankjewel. En we zien jullie straks weer terug voor het algeheel dagkampioenschap. Graag Dianne Posma naar het midden van de ring. Dianne Posma, graag naar het midden van de ring. De voorzitter van het Jong KFPS. Fokken is natuurlijk belangrijk en dat wordt tegenwoordig niet alleen meer gedaan door de jonge generatie, maar we hebben ook jonge fokkers. En
En dat wordt zeker gestimuleerd door het Jong KFPS. En daarvoor geef ik nu even het woord aan Diana Posma. En die gaat ons vertellen wie Jong Fokker dit jaar 2023 wordt van het KFPS. Diana, ik geef het woord aan jou. Ja, dankjewel. Dit jaar mag ik de Jonge Fokker van 2023 bekend gaan maken. Dit is een stimuleringsprijs vanuit het Jong KFPS dat gesponsord wordt door het KFPS. Het Jong KFPS is een vereniging gericht op de jongere leden tussen de 16 en 35 jaar. En we hopen door middel van activiteiten te organiseren om de jongere leden ook enthousiast te maken voor het mooie ras. Dit jaar zijn er ruim 40 veulens gekeurd van Jong KFPS-leden. Waarbij leuk om te vermelden is dat er 75% een eerste of een tweede premie hebben gekregen. Ja, en we gaan ook nog naar het buitenland dit jaar, begin oktober. En wellicht ook leuk dat er nog een aantal plaatsen zijn om mee te gaan. Dus meld je zeker even bij de Jong KFPS-stand. Nou, nu over voor waarom ik hier eigenlijk sta. De Jonge Fokker van 2023 heeft zich het afgelopen jaar bewezen. Een van haar fokproducten is dit jaar ster verklaard met de tweede premie tijdens de Fokdag in Talbot. Een andere fokproduct heeft 2 maal het sportpredicaat behaald, zowel in het mennen als in het dressuur. Tijdens de KFPS Indo-competitie hebben zij ook de klasse ZZ Mennen op haar naam geschreven. Net als het Gronings kampioenschap in de klasse M2 in het dressuur. Tijdens een derde optreden in het tuigen zijn ze reservekampioen geworden in de damesklasse. En haar laatste fokproduct heeft dit jaar het sportpredicaat behaald in het tuigen, waardoor deze merrie zelfs sportelite is geworden. Gisteravond heeft ze nog meegedaan met de Friso Florian bokaal. Die heeft ze ook weer op haar naam geschreven met Imre SR. Dus de Jonge Fokker van het jaar is geworden Monique Brandsma van der Meij. Gefeliciteerd. Oh ja, de Jonge Fokker is Monique Brandsma van der Meij. Ja. Ja, iedereen werd al zo enthousiast. Ja, ze hoorden niet meer. Oh ja. Jij doet denk ik het beeld, hè? Wat, ja, dat kan. Jij reikt de prijs uit. Als Monique... Oh, Monique neemt de baby ook mee. Ja, klopt. Gijs. Ja, volgens mij is die van december. Monique, kom binnen. Geweldig als we het dan over fokkerij hebben. Jong Fokker van het jaar. Monique Brandsma van der Meij. Krijgt de prijs uitgereikt door Dianne en Miel Jansen. Een mooi moment. Daar zijn we heel blij mee dat we weer ook jonge fokkers in ons stamboek hebben. Heel belangrijk. Een mooi initiatief van het Jong KFPS. De felicitaties. Een geweldig beeld wordt in ontvangst genomen. De 7 jaar en oudere merries mogen al naar de vooropstelling komen. De 7 jaar en oudere merries naar de vooropstelling voor het kampioenschap. De prijzen worden uitgereikt, de bloemen worden uitgedeeld. De mooie Elfstedentochtkalender, waarvan het geld naar het KWF gaat. Van harte gefeliciteerd, Monique, met deze geweldige prijs. Dankjewel. En een groot applaus voor deze Jong Fokker van dit jaar, Monique Brandsma van der Meij. Dankjewel. We vragen niet om een ereronde. Dankjewel en nog heel veel succes met jullie fokkerij. Dankjewel. Dan willen we graag de merries naar de ring
voor het kampioenschap ouderen 7 jaar en ouder. Nummer 171, 196, 201, 204, 205, 208, 210 en 221. Kampioenschap 7 jaar en oudere merries. Graag naar de vooropstelling. En daar komen ze al aan. Geweldig, jongens. Kampioens geven 7 jaar en oudere merries. Zeven jaar en ouder. Nummer 171. We komen weer op catalogus volgorde binnen. De groep zal 1 keer rondstappen en dan doen we het net als bij de andere kampioenskeuren. Daarna worden ze individueel gekeurd. En daarna komen ze weer in de groep terug en dan zal de jury vertellen wie kampioen is en reservekampioen. En deze twee gaan dan daarna ook strijden voor het algeheel dagkampioenschap. Een kapitalengroep, allemaal modelmerries. Een geweldig kampioenschap. Kersverse modelmerries, aangevuld met een aantal oude cracks. En ik kan u verzekeren, dit wordt een heel mooi kampioenschap. En een spannend kampioenschap. En dan mag binnenkomen nummer 171. 171 mag richting de jury komen. De eerste van dit kampioenschap. Sandra van Markzaten. Norbert Keer-Theeuwers. De stalnaam zegt het al een beetje, gefokt bij Bob Hofstee in Gorredijk. Eigenaar de familie van Westervoort uit Lippenhuizen. Nummer 171 stapt richting de jury. Sandra van Markzaten, nummer 171, nu in de baan.
196 Wens van Surgeroord. Een jonge Alke uit een Jasper Stermerrie. Fokker-eigenaar R. Alkema uit Zurich, Friesland. Nummer 196. Nummer 201, Jussie C. Hesselkeerbeert, gefokt door JMW Cent uit Netterden en in eigendom van IR Pen uit Heelweg. Nummer 201. Koba van de Hanebos. Johannes Norbert. Fokker-eigenaar JMJ Wiersma Bos uit Nieuwebrug. Nummer 204. Staat opgesteld voor de jury. De presentatie van 204 Koba van de Hanebos. ...205 komt binnenstappen. Berber van Brabantsbos. Johannes Norbert. Fokker JGTH Vernooy uit Beuzigem.
En de eigenaar is A. Thomassen uit Lunteren. Nummer 205, Berber van de Brabantshof, staat opgesteld. ...208 komt binnenstappen. Amalia van de Heemstede. Johanneskind Norbert. Fokker-eigenaar J.G. Peeklanser uit Houten. 208. Natuurlijk word je bij alle paarden stil. Het zijn allemaal plaatjes, maar dit is Wildje A. 16 jaar oud. En ze doet het maar weer. Ze heeft zich weer gekwalificeerd voor het kampioenschap 7 jaar en ouder. Bordel, preferent prestatie. Gefokt op de Schelling door de familiepootjes. En in eigendom van Elzinga de Vries uit Slappeterp. Wildje A, 16 jaar oud.
Dankjewel voor de presentatie. En dan krijgen we natuurlijk de jonge meiden weer in de baan. Valentina van der Ridderdijk, nummer 221, de laatste van deze groep. En dan zal de jury bekendmaken wie er kampioen en de reserve kampioen wordt. Valentina is een dochter van Alwin. Moeders vader is Fritse. De fokker is A. Duiven-Lettinga uit Hartwut. En de eigenaar is J.J. van der Meulen uit Haske-Horne. En ik kan u vertellen, die meiden zijn serieus hoor. Hup, Rens erbij. Met de zweep, kom. Goed zo. Geweldig dames. Doe rustig. Gewoon de tijd nemen. En dan gaan we genieten van jullie voorbrengen. En natuurlijk van Valentina. Nummer 221, Valentina van der Ridderdijk. Ja, dankjewel. Geweldig dat u daarvoor applaudisseert. Geweldig gedaan, dames. Jullie mogen trots zijn op jezelf. En we gaan de groep weer terugkrijgen in de baan. Vanaf nummer 171. Dan stappen we weer rond en geef ik het woord aan de jury. En dan hebben we de groep weer compleet. Kampioenschap 7 jaar en oudere merries. Wie wordt er kampioen? Wie wordt er reservekampioen? En daarna gaan we ook meteen door voor het algeheel dagkampioenschap. Voor het algemeen kampioenschap gaan straks meedoen van de jeugd 67 en 73. Dan krijgen we de 3-jarige merries 101 en 134. Dan krijgen we de 4 tot en met 6-jarige merries 149 en 178. En de laatste 2, die zullen zo omgeroepen worden. Ze stappen nog rond. Onder geweldig mooie weersomstandigheden. Die we alle dagen hebben gehad. Wie wordt hiervan de beste en wie wordt de reserve? De jury is eruit en ik geef de microfoon aan de heer Piet Bergsma. Ja, dankjewel. Dan heb je het kampioenschap, modelmerries. En dan, ja, die beesten hebben de hele dag al een beetje omgehangen. Het is warm. De ene laat je niet een beetje in de steek en de andere die laat zich heel goed zien.
We hebben vanmorgen ze allemaal heel goed gezien. En allemaal hele goede paarden die hier in de kampioensring lopen. Maar ja, daar zitten kleine verschillen tussen. Dan heb je een paard wat heel goed stapt en het exterieur wat minder heeft. En paarden die heel goed in het exterieur staan en ook goed stappen en zich heel goed laten zien. We hebben gekozen voor de reserve nummer 208. En dan hebben we nog eentje die kampioen moet worden. Dat is nummer 205. Gefeliciteerd. Natuurlijk dank aan de andere deelnemers. Dankjewel. Een hele mooie kampioenskeuring gehad. Maar ja, er kan er maar één de kampioen worden en één reservekampioen. Nummer 205 is kampioen geworden. Berber van de Brabantshof. En op de tweede plaats, of op de reserveplek, is gekomen Amalia van de Heemstede. Reservekampioen, 7 jaar en ouder. En kampioen Berber van de Brabantshof. Graag de eigenaren even bij de merries. En dan willen we al graag dat de andere merries zich naar de vooropstelling geven. De jeugdkampioen en reservekampioen, 3-jarige kampioen en reservekampioen. En de 4 tot en met 6-jarige kampioen en reservekampioen. Tussen deze 8 zal straks de strijd gaan om het algeheel dagkampioenschap. En inmiddels is het 5:50. We lopen ook weer iets in op het schema. Het doel was geweest om 6 uur klaar te zijn. Maar we hebben nu alleen nog het algemeen dagkampioenschap. En daar gaan wij natuurlijk met z'n allen van genieten. Maar eerst krijgen we zo nog een ereronde van deze 2. Kampioen en reservekampioen. Berber, kampioen en de reservekampioen Amalia. De heer Veldhuis van het bestuur hangt de prachtige rozetten op. En dan gaan we zo genieten van een hele mooie ereronde.
De felicitaties zijn in ontvangst genomen. De linten zijn geplaatst, de sjerp is om de merrie. De laatste foto's worden gemaakt en voor mij mogen jullie een ereronde gaan maken. Even de eigenaren naar het midden van de baan. Zo houden we het veiligst. Super. Daar gaan we. En natuurlijk geven we deze merries een applaus en even een muziekje eronder. Maar niet te lang, want we moeten direct door naar het kampioenschap. Dus niet een te grote ronde, want we willen jullie zo weer zien. Even de linten eraf van de merries, de sjerp eraf. Eventjes 2 telletjes rust. En dan mogen ze zo weer binnenkomen. Ik dacht het wel. Nummer 67, Fayen van stal Asberg. Vrijdag al meegedaan voor het jeugdkampioenschap. Dan hebben we, of donderdag, sorry. Hebben we nummer 73 op de tweede plek lopen. De jeugd. Dan gaan we naar de 3-jarige merries. 101 en nummer 134. Dan gaan we naar de 4 tot en met 6-jarige merries, 149 en 178. En dan krijgen we de 7 jaar en ouderen, 205 en 208. Dan hebben we de groep compleet in stap. En gaan we zo genieten van het algemeen dagkampioenschap. Wie gaat dat van deze merries winnen? Wordt dat de jeugd? Wordt dat een 3-jarige? Of een 4 tot 6-jarige? Of een oudere merrie? We gaan het zien en we gaan het beleven. Jullie mogen de baan verlaten. 67 mag binnen blijven. En als de rest de baan heeft verlaten, mag 67 richting de jury komen stappen. Fayen van stal Asberg.
Auwert keer Jouwe. Fokker-eigenaar Jevenas Vlaanderen uit IJzendoorn. Nummer 67. De jonge Auwert keer Jouwe stelt zich op voor de jury. En het is een kampioenschap, dus we mogen rustig applaudisseren. We gaan er een heel mooi einde van de dag van maken. Dan krijgen we nummer 73 binnen. Rosamunde van de Veluwe. Nummer 73 komt binnenstappen, Rosamunde van de Veluwe. Arend keer Alwin. Fokker, MK Gotter uit Tiel. En in eigendom van stoeterij Galoper uit Berkel en Rodenrijs. Nummer 73 staat opgesteld voor de jury. Die hebben ze. Rosamunde van de Veluwe. En natuurlijk mag u applaudisseren. Het is een kampioenschap. Dankjewel van de presentatie nummer 73. Dan krijgen we de volgende binnen, nummer 101. Mrs. Boszorg. Uit de combinatie Menne keer Tjalle. Fokker Stoeterij Boszorg, BV te Sint-Antonius. En in eigendom van de familie Van Doorn uit Schiedam. Nummer 101, Mrs. Boszorg.
Nummer 134, Merte T. Maurits Keerbeert, fokker-eigenaar W.A. Tonen uit Alem. ...134 Merte T. De 3-jarige Maurits Keerbeert. Gefokt in een eigendom van W.A. Tonen uit Alem. 134. ...149, Indy C. van de Weidewormer. Omer Keerdries. Fokker-eigenaar, de familie Constant uit Kwaadijk. Nummer 149 staat opgesteld. Indy C. van de Weidewormer. ...178 komt binnenstappen. Ela Sterre van de Merksken. Johannes Kittorben. Gefokt en in eigendom van de familie Okkema uit Siggerswoude. Nummer 178, Ela Sterre van de Mersken. ...205 mag binnenkomen.
205 Berber van de Brabantshof, Johanneske Norbert, gefokt door JGTH Vermooi uit Beuzegem en in eigendom van Arno Thomassen uit Lunteren. En dan krijgen we 208 in de baan. Amalia van de Heemstede. Johanneske Norbert, gefokt en in eigendom van JG Peek Lanser uit Houten. Nummer 208 stapt richting de jury. De laatste van dit kampioenschap, algeheel dagkampioenschap. En dan zullen we zo het woord geven aan de jury. Wie wordt vandaag kampioen hier op de centrale keuring 2023 hier in Harig? En wie wordt er reservekampioen? En dan mogen jullie weer binnenkomen. Eén stap, catalogus volgorde, de jeugd voorop. Dan de 3-jarigen, dan de 4 tot 6-jarigen. En dan de 7 jaar en ouderen. Een geweldig kampioenschap. Maar wie wordt de kampioen vandaag en wie wordt de reservekampioen? Vanaf donderdag werken we hier al naartoe. En nu is daar het moment. De jury overlegt nog even. En u kunt zien volgens mij, ook aan de kwaliteit, maar ook aan het overleg tussen de jury. Het is spannend. Wie gaat het worden? Maar volgens mij moeten we er inmiddels bijna uit zijn, denk ik. En geef ik de microfoon aan de heer Jan Hellings. Ja, dankjewel. Nou, na een mooie lange dag zijn we aangekomen aan het algemeen kampioenschap. Dus kampioen van de centrale keuring 2023. We hebben hier heel veel
kwaliteitsvolle paarden de laatste dagen gehad. Dus complimenten aan de deelnemers. Bedankt voor de presentatie van deze paarden. We hebben ervan genoten. Ook de trainingsstallen, de paarden stonden er weer super voor. Het was ook weer heel goed georganiseerd. Ik heb ook weer heel veel enthousiaste en blije mensen gezien de laatste dagen. Dus het was ook voor ons genieten. Ik denk ook complimenten aan mijn collega's. We hebben het hele jaar de top proberen uit te zoeken. Ik denk dat we de laatste paar dagen dit hier wel bevestigd gezien hebben. De kwaliteit was heel hoog dit jaar. Ook nu weer het algemene kampioenschap. Ja, de verschillen zijn zo klein. Dus je moet je alle paarden langs. En dan zoek je toch de paarden waar we met de fokkerij richting naartoe willen. Het zijn allemaal toppaarden die hier lopen. Dus ik ga ze niet allemaal langs. Ik ga de reservekampioen bekendmaken. Een paard dat heel goed in trastype staat, lang gebouwd is. Heel makkelijk stapt, met sterk achterbeen draaft. Dat is voor ons de reservekampioen, is nummer 208. Gefeliciteerd. En dan nog de kampioen. Ook een merrie met heel veel rasuitstraling. Heel luxe opdruk, heel correct gebouwd. Actieve stap. En dan ook bedravend met zoveel balans. Mooi opwaarts. Dus de voor ons de kampioen vandaag, 2023 centrale keuring, is 205. Eigenaar, gefeliciteerd. Dankjewel Jan Hellings voor de mooie woorden, voor de mooie uitleg. 2 paarden willen we hier naar voren hebben. De reservekampioen 208, die staat al opgesteld. En de kampioen 205. Jan gaf het al aan. Onze dank is groot naar jullie als deelnemers. Maar ook het terrein hier, wat we hier, het geweldige plek waar we hier kunnen keuren in Harig is super. De organisatie, de medewerkers vanuit het stamboek, de juryleden, maar ook de trainingsstallen, de eigenaren. Iedereen die hieraan heeft meegewerkt de afgelopen dagen. Ontzettend veel dank en dat verdient wel een applaus. Henk en ik hebben het met plezier en al aangepraat. We zijn geen professionals, maar we hebben het geprobeerd. Eén ding hebben we denk ik met z'n allen. Het Friese paard zit in ons hart. En nu gaan we zo genieten natuurlijk van een geweldig ereronde. Maar daarvoor krijgen we natuurlijk eerst het Wilhelmus. De paarden staan opgesteld. De eigenaren en de fokkers willen we er graag bij hebben. Het moment van de centrale keuring. En we blijven natuurlijk nog even, want we gaan zo genieten van het Wilhelmus. En daarna dan gaan we even met z'n allen op de banken voor deze 2 geweldenaren. Nummer 205 en nummer 208. De kampioen en de reservekampioen. Berber en Amalia.
2 geweldige paarden. Berber natuurlijk al ooit dit kampioenschap gewonnen. Daarna in een zeer zwaar traject geweest. Deze merrie heeft een jaar lang zware revalidatie gehad. Bij de geboorte van het veulen ging het een en ander mis. En heeft deze merrie het maar nipt gered. En nu staat ze hier als kampioen. Dat zegt misschien ook wel iets van het karakter van dit paard. 205. Maar zeker ook een hele mooie reservekampioen. 208. We staan er klaar voor en we willen graag dat we met z'n allen gaan staan. En dan gaan we genieten van het Wilhelmus. Geweldig! Daar gaan we zo genieten. Er worden nog wat foto's gemaakt en anders kan straks op het bijterrein kunnen nog wat foto's gemaakt worden. Voordat we gaan draven wil ik jullie allen ontzettend bedanken. U was een geweldig publiek de afgelopen dagen. We zijn naar meerdere dagen gegaan. We waren misschien wel een beetje bang dat er niemand kwam, maar alle dagen waren perfect bezet. Met vooral vandaag, de afsluitende dag natuurlijk, een hele mooie belangstelling van jullie uit. Ontzettend bedankt allemaal en iedereen wel thuis, maar u hoeft zeker nog niet naar huis te gaan. Het bier staat hier nog koud. Blijft u nog even gezellig. Maar van ons uit ontzettend dank en iedereen wel thuis. Maar we gaan zo nog wel even natuurlijk, het dak gaat eraf. En wij willen horen hoe hard die geluidsinstallatie hier in Harig kan.
gaan we en het mag harder. Daar gaan we. Nog 1 keer. 205 en 208. Berber en Amalia. En nog eenmaal. En de reservekampioen mag volgen.